Zo simpel is het, Joet. Het is alweer even ouwaartsig hoe het mooi de wien kwam, Joet. Het is even sjen. Komt het alweer goed, maar het lijkt toch goed te komen. Klasgenauta, analist. Tegentank dat ze het waan was vanzelf, want het is vandaag gewoon een doodgewone sneun. Dus dan moest ik vrij regelen en neem alles maar op. Dat is al je slagen, daar ben we heel dankbaar voor. Die twakant, daar heeft hem zelf 6 keer sprong. Wat voor wedstrijd is dat? Ja, het is een hele leuke wedstrijd, omdat het echt heel oors is als oors. De viols die echt mooi korien. En dan merk je toch wel vaak van de lookst op, maar springen ze uit in eigen club. Maar op Sandoy dan is iedereen gewoon bij elkaar. Dus Boetenpas, Driels, Weensum, Harderskip, neem het maar op, Griepskerk. Ja, de coacht elkaar ik. Dus draafst even achter de corona, jouwst elkaar tips. En dat gebeurt toch wel minder in een wedstrijd. Wat eigenlijk misschien wel zonde is. Maar het is altijd wel heel speciaal op deze manier. Ja, er zijn 2 postbom, zeg maar het zeggen. Friesland en Holland. Hoe is dat contact eigenlijk met Holland dan vanuit je met Friesland? Ja, dat is wel een leuke vraag. Nou, er binnen een aantal springers die zelfs een relatie hebben met een Hollander. Dus, dat mooi gewoon? Dat mooi. Oké, dat mooi, ja. Dus dan gaat het best intiem. Maar als het is bijvoorbeeld door de NFM, ja, dan heeft het wel echt 2 kampen. Maar dat is juist ik wil dat ze met elkaar op stap gaan. En hartstikke leuk hebben met elkaar. En ik weet wel dat er wel echt Fries en ik wil bevreemd binnen met oren Hollanders is. Maar als het toch goed algemeen is, juist, dan is de kansen van Friesland toch wel wat meer uit elkaar. Het is nog toch wat aparte eilandjes, hè, maar de Hollanders die zijn wel echt een team met elkaar. Hè. Die gaan ik wel nationaal op wintersport en zitten in dezelfde vriendengroep. Wil je ook echt winnen van elkaar inderdaad? Is dat toch een beetje strijd van die Hollanders? Dat is wel een beetje zo. Ja, dan komt het fanatisme wel naar boven. Bij de Friese en ik wel. Dus ik denk dat iedereen die daar zit, die wil graag winnen. Ja. Het is wel wat meer nice, want het is jouw relien dat Friesland van de laatste noem had. Ja, dat is wel spannend. Ja. Dat is zeer, hè, dat ik het sinds begin. Ja, dat is wel een beetje pijnlijk inderdaad. Maar ja, terecht. Ik wil eerlijk zeggen, de Hollanders die jou ik echt alles van springen. Waarbij misschien hoe het algemeen Fries en ik nog wel soort oordingen heb. En ik zei laatst Nick, van als die leppers ik die vriendengroep is, dan spreekt ze heel makkelijk even nou maar die vrienden op een kans. En als zo ons in 2 werelden leeft, dan moest kiezen van even met mijn vrienden nou praten of we gaan springen. Ja, dan kost het dan weer 10, denk ik. Dan komt Hanneke Beste. Ja, op dit staat ik voorstel voor het publiek hier dat het toch in de kamer is. Ik zal heel waait een beetje naar Klaske, is dat slim? Gaan we door naar de jongens. Nee, als het maar stabiel waait. Als het net de hele tijd in vlagen fut valt en weer opwaait, dan is het wel lastig stok zetten. Maar ik denk, hij zie ik wel wat hege bjemmen. Al is het op een kans wel vaak wat winderiger als je, maar het zal vast goed komen. Ik vind het altijd wel mooi met Jim sporters, hè, veel hebben. Jim komen dan hier. Het eerste wat Jim doet is een beetje naar de BM'tje, een beetje naar de vlaggen, hoe wapper is het. Dat doe je hem al hier, hè? Ja, dat klopt. Ja, dat is ook een grote factor in principe. We weten wel hoe de kansen springen, dus de wien, dat is wel belangrijk, klopt. En soms ik wel de zinnen, als die vol in eigen hebt. Nou, daar hebben we nou geen les van. Nee, daar heb ik geen les van. Het is een beetje griezig. En Ryan is het ook finest, hè? Ja, Ryan is echt finest. Waarom? Ja, heel logisch. De stok het wie het, die hond het wie het, de oorloop het wie het. Dus ik liet het gewoon uit. Het is gewoon net veilig. En het is gewoon net eerlijk als hier bijvoorbeeld wel les van de Ryan en die kan zien slagen met oude maatje. Het applaus gaat terug. Als dan komen de volksliederen, dan horen wij vanzelfs heel even op van praten. Want daar praten we net terug in. Dus daar watchen we nou even op. En dan om 12 uur begint de wedstrijd echt. En dan zullen ze wat het beste is, Joet, Friesland of Holland. Ik had in elk geval een heel soort zin in. Dat is ook lastig, denk ik. Ja, ik zou eigenlijk als je dat kan wel eens een spannende editie wezen. Als ze het winnen willen, dan moet het Joet eigenlijk, denk ik. Ja, ik vind het wel heel leuk, dus juist nou natuurlijk de achterkant net van de leppers. Maar zij kan je een pompenblad op een reg, is dat zo? Ja, dat is een sticker die hoe het nummer in de plakt is. Ja. Dat is bellen met de bondscoach, Isbrand Galema. Ja. Want Friesland had een bondscoach. Ja. Waarom had hij dat die stickers? Nou, hij zei van ik wil echt het groepsgevoel naaibootsen. Dus hij zei ik plak gewoon de nummers aan, letterlijk. Zo van er is geen individu, maar daar springt hij het van Friesland. Vond ik wel mooi. En dat ken je allemaal. Nou ja, hij zei al, het moest langs 4 reglementen, maar het is slagen. We gaan staan de volksliederen en dan zullen wij zelfs even niks zeggen. Want dan praten we net terug in. En daarna beginnen we echt om de wedstrijd, de twakamp hier in Weensum.
Ja, dat winnen de volksliederen. En die kregen even de lachers op de hand. Want bij het Wilhelmus moesten je de heren er heel goed bij zetten. Maar die klonk van heel vier. En toen kwam het Fries volkslied. Toen blaasde het hier over het trein van Weensum heen. Dat we even een stekje onder de wetter net Klaske, maar even deel zetten. Hè? Ik denk dat het net helemaal per ongeluk weer, maar ja, machtig. Het binnen 96 sprongen in totaal. En de vierste telt dus. Wie het sprongen tellen we net mooi, dat is logisch. En er is een drompel uitstaan. Dus dat is al mooi naam, vierde springen als dat. En we beginnen bij 332 tjen 332. Zo simpel is het. Ja, en dan springt er dus ook echt wat bij als er dus voorbij die drompel staan is. En anders dan komt er helemaal niks bij. En bij de senioren man is het 16 hele meter of 16 meter. Bij de vrouwen 12, junioren 15, jongens 13 en famkes 11. En dus vierde springen als dat is het devies. En dan alles bij elkaar optellen. Dus heel simpel zijn, had je zandje meter springen bij de vrouw, je komt er 4 meter bij. Er zit vertraging op en net. Ten opzichte van min. Boven uiteraard een hele hoop springers die voorbij zitten. De verste lijn. Misschien als ze sprong naar de herhalingszender. Kom goed. Frederik Kramer die maakt hem klaar voor de wedstrijd. 2 jaar geleden ging ook met de 2 gram. Ja, dat klopt. Heeft dan een bepaalde soort spanning voor zo'n wedstrijd, Klaske? Of is het focus erop? En, Nee, ik denk dat dat juist wel een beetje mooi valt. Omdat het net de enigste is die... Het roest net helemaal zelf tot wand, denk ik. Nee, ik hier net echt heel veel spanning van. Meer dat ik dan toch, vooral als jonge famke, van dan moet ik in Holland springen op een skans op je hand, is toch? Dat we het eventueel wel, maar nee, ik denk wel heel leuk. Ik weet, Isbrand hier zei ik van, ik jou die sticker ik echt onder de jonge lui. En dan denk ik steeds van, het doosstiestje. Er zijn zoveel leuke jeugdleppers, maar doe maar als je steen en geniet ervan en dan kist het al. Dat vond ik wel leuk. Hij is wel echt... Ja, daarop focus ik op het mentale stukje van geniet er lekker van, Joert. Ja, want de besten van het klassement worden mooi aan. Dus dit zijn de beste Friesen. Ja. En de beste Hollanders. Op basis van alle wedstrijden wordt er een klassement maken. Bij de senioren staat Bigelies Germ Terpstra in. Dat zul je net van nu, want hij had 8 van de 10 wedstrijden woon. Die springt dus ik de meeste meters, die staat dan in. En die mooi dan sowieso mooi. En zeg ik dat terug. Op de B met Hilke Brouwer en op de C. Die is hier volslaan is dus 24. Ja, en ik ben dus heel benieuwd, want het is wel gauw eens even zo dat de Friesen op safe springen in de eerste ronde. Denken ze van, hadden we maar een oud staan, hè? Omdat jij er... Daar is Jurgen Isbrand in beeld. Mooi petje op. Daar in de vierde. Dat is de bondscoach dus. Toen was ik een keer bondscoach geweest, hè? Ja, klopt, ja. Ja. En dan wordt het echt wel een ding. Als je gelijk naar de eerste sprong. Even zien. Wat die... En daar hebben we Else Klein-Velderman. Ja, Else Klein-Velderman die springt ik nog net zo lang mooi, maar die maakt een keurige sprong. 3 slagen. Afstand bij de meisjes. De sticker is wat oudzakken, zus. Haar sticker is er al, dat noemen dat kan wel lezen, dat is net de bedoeling. Nee. Maar een mooie sprong, net tussen heeft denk ik. Hier komt de eerste sprong van Frederik Kramer. Die klimt een kleine stok, dat liep het erop zich maar wel goed op. Hij bloedt hingen, dat is wat schande. En dat is dus de eerste wiertsprong ik van de wedstrijd. Het begon goed, maar hij blauw het hingen. Ja, is dat dan de win? Ja, ik heb net zo goed jongen, maar dat zo kennen, maar hij had hem volgens mij net heel dichtbij staan. Hij zal wel denk ik wel gewoon even wat del zetten. Maar we hebben ook wel strakkamp omhand waarin echt wel de toppen strijken wie ging. Hè? Dat wie wel schande. Ja, dat mist echt afstand. Ja, het week het idee van Isbrand. Die zou gewoon zo gauw als mogelijk, zo 4 mogelijk springen. Dus net op safe. Nee. Die won net grap maar ruim. Dat ken je als Philip Rickwan. Eerst even op safe, even goed del zetten, sprongdel zetten. Maar Isbrand die wil voetendadelijks het beste sjen. En dus kiet de pols, de stok dan ik wat verder. Hier komt de sprong van Hilke Brouwer. Zit er ik goed in. Ja, dat is wel Hier lekker goed sprong. door. Keurig die in. Ah, heel mooi. Prima sprongje. Richting die 18 meter lijn. Die gaat voetendadelijks naar de 18 meter. En die liet het mooi voetendadelijks een goede afstand del zetten hebben.
Ja, het is wel leuk, want ja, vaak in zo'n wedstrijd bouwt het inderdaad wat op. Dat is het al, het is indeeld op het klassement. Dus als je heel kijkt, nou, dit is echt een mooie sprong voor hem. Dat is lekker dat hij dat even del zetten. Ja. Dus ik voor de rest van het team. Zijn sticker is direct haast oud trouwens. Ja, het binnen goed kepen stickers, denk ik. Ja. Ja, want voor Hielke noteren we meteen al een afstand van 17,80 meter. Ja, mooi. Santje 80 voor Hielke. En daarmee pakken we meteen al goed wat meters. Dat is een keurige sprong. Ja, ik nou een jong famke die nou springt en die moet heel snel. Rut. Ja, machtig. Ik krijg dat ze zezen van de bondscoach van Holland, de bondscoach van Holland, die zei het begin op safe. Dus dat is wel leuk, een andere tactiek. Dat zijn verschillende tactieken al die schelen. Isbrand die docht om bluffpoker misschien wel. Ja, ik zou wel echt zien hem van, ik hier dit nou net van die tocht. Ik dacht dat hij van, begin maar een beetje op safe. Maar nee, hij zou juist voor jou sprong, kerst hem beter weer omzetten. Nou, ik zei, leuk dat het even nog ons omvliegt. Wat is het ik? Hier komt de eerste spronghaast on, denk ik, bij de senioren van de Nederlanders dan. Daniel Kluistra. Die maakt het hem clear. Daar komt hij on. Hier het water draaien en erin. Klimmen, dat ziet er prima uit. Ja. Ja, ik zoek ze. Let even op zijn emotie altijd. Dat machtige springen. Die is fanatiek. Ja, en vooral altijd op NFM en twakampen, dat soort wedstrijden, dan stiet hij er echt. Dat is heel grappig om te zien. Die wil hem snel letten. Joep Verklaai, giet ik oer. Nou, dan hebben we nog altijd maar één wiertsprong. Dat is keurig. Ja, wel van de verkeerde kant natuurlijk. Ja, dat is komt dan nog. inderdaad niet. Dat is dan wel minder. Dat is voor hem zeker niet van aardig om de wedstrijd mee te beginnen. Daniel Kluistra die we het nog terugrekenen. Die sprong. Het is alweer even een ouwaatje. Ben ik de eerste sprong. Dat is vaak dan even. Dat meisje toch even nog even alles af kleer zetten. Maar ik krijg even een tromjetten. Lekker in vorm. Een dieselwedstrijdje soms. Ja, een Hieke Vogel is wel het eerste famke die echt een PR heeft van dik oer de 4 meter. Dus die kan zeker wat snelheden. Nou, mooie safe sprongje als dat maar weer vregest. Daniel ziet op Santje 50. Komt nou binnen. Iets tussenstandje al deze sprongen is dat Friesland dit stuit voorstiert. Maar dat zou je nog helemaal niet. Wat nog al het rekenen worden, want ik zou je al de beste sprongen. Daarom begint Klassiek al te laatje, want ik denk net dat het van stapel willen. Nee, maar ik vind het mooi dat Steven beneemt. Dat nog een heel lijn. Ik weet net hoe vaak we dit zitten kennen, nou, dus dat is goed. Ik mag dan al een paar weken Lienstein, waar je maar is jong, maar het Wilhelmus, met voetbal. En nou hebben we het Friese volkslied. Lippen Steve op een koor, als het Wilhelmus is. Ik hoop wel dat bondscoach Isbrand een langere lippen had als bondscoach Ronald Koeman. Ja. In elk geval een betere week, hè? Dat zou wel heel mooi wezen. Ja, het is even een oud watje. Ik heb een onvielen. Ja, Reinder is ook een leuke lippen. Die springt ik haast 20 meter, hè? Liets jonkje nog. Ja, Liets jonkje nog. Of Liets, maar ja, nog jong. Reinder Haanstra, die komt er aan. Er zijn van die jongens bij, daar zul je dan het hele seizoen net zo vol van. Maar bij de grote wedstrijden, dan komen ze niet één keer. Hij neemt ook echt de tiert, dit is wel mooi. Hij neemt wel heel botte tiert. Is dat goed, Klaaske? Ja, dat is prima. Ja, hij woont in Driels, hè, een jontje in 36. Zit hier een hele mooie afstand. De gieter. Hij blijft hangen. Ja, hij blijft hangen. Wie het los. Ja, dat wist hij nog al op. Denk ik. Ja, want hij nam de tiert. Ja. Die is het krijg wat even hoor. Is dat juist goed of mag hij juist verstaan op 0 en gaan? Nou, ik denk dat dat echt per lepper oors is. De ene lepper die heeft gewoon echt meer tiert nodig. Maar hij liep wat, hij draafde wat voorzichtig, ik het idee. Geen idee waarom. Maar dan, ja, dan mis ik hem gewoon de snelheid. Dat is wel jammer. Ja, hier heeft je wel Liesbeth. Die giet ik weer. Nou. Stemmen we weer even
Zeg je dat weer het? Heb ik hè? Ik wist zo blij maar 1 wietsprong in 6 sprongen, maar dat wordt nou weer helemaal in hellen. 2 keer nou. Want voor de meesten niet voor het eerst nooit viel. Je hebt hem sjoggen. Het sjocht er spectaculair uit een wietsprong, maar dat willen we net. We willen juist dat ze door de kant van het zonnebed hellen. Dus een wietsprong is leuk, maar daarna moet het een kleer wezen, Klaske. Ja, dat is zeker zo. Maar soms is een wiertsprong ik wel even goed. Dan is zo'n idee waar ze stak hemmest. En soms kan een wiertsprong dichter bij een record lezen als andersom. Rutger Haastra dan, die doet ik hingen. Let ik los. En ik viel dat ik wat... Ik wie het en het begint wat te drippen. Ja. Ietsje miseroin. Nou is het net zo dat bij een lietsdripje voetendaags de wedstrijd gekrast wordt. No, nee, net cross, maar wel gauw een pauze, hè? Gauw even een pauze, ja. Maar dit kan nooit volle wezen, denk ik. We hopen dat dit mocht afvallen zal. Want hier hebben we net vertekenen. Nee, het lijkt erop dat het nog wel redelijk normaal bloedt. Snitterke. Dat kan wel wat laaien. Ja, het lijkt te houden natuurlijk als je gewoon een hele thuis brengt. Maar dat is inmiddels al heel wat jaren geleden en nu hebben we nog 1 keer per jaar 2 kampen. Hier komt de sprong van Johan Map. En dan op de middelstand is het weer aan Johan. Die had heel even in bij de Irin. Ja, dat zie je dus. Ja. En daardoor griepte die om mis. Hij verstapte wat, ja net verstapte, maar het was net helemaal een goede jongen in. Nee, volgens mij dacht hij daarom, ik pak hem leeg wetels, dan glied ik wat naar beneden. Ja, is het dan ruim of net? Zeg het maar. Hij zat ik wat verbouwereerd om hem heen, hè, verbaasd. Van, vernuiveren misschien wel. Maar hij deed het toch echt zelf. Dat is het voordeel wat veel hebben. Als het misgaat, dat is het zelf. Als je nou juist Jaco in zijn stak zetten. Nou, hij zette natuurlijk een heel eind uit de hand. Jaco de Groot. Maar een beetje ruim, dan zakt hij ook uit, denk ik. Maar, dat is de houder van het Nederlands record. 22-21. De man die nog altijd de 4e sprong heeft van elke niet in. Kom we Haasen even op. Want eerst ziet Nina van der Vliet kleren. 40 titels, zei hij, ja. Ja. Daar komt Nina nog. Oh, ja. Van Burgen. Ik zei ja. Ja, zonde. Ik denk dat we een beetje ruim wijzen kennen, maar dat ze zeggen van nou, we springen wel trouw iedereen uit dezelfde. Dan gaan we gauw terug naar Jaco de Groot dus. Dat is zijn eerste sprong van de dag. Nederlands recordhouder. En 40 titels, de gieter. Hij klimt omheen, dit zucht er weer keurig uit. Hij gaat wat skiën. Hij gaat net terug. Ja, dat is funest. Of goed voor u. Zij kan het zeker zien. Nee, maar dit is wel een man, die moest wel in de gaten houden. Als die geen 200 meter springt, dan... Waarom is hij nog zo goed? Waar zit hem dat in? Is dat conditie, is dat kracht, is dat springen kennen, wat is het? Ik denk een combinatie, ja. Ik denk dat hij echt een heel soort talent heeft. Hij heeft heel soort gevoel in de stok. Dus als juist heb ik nooit een domme sprong. Maar het is maar van dit is mijn keusje en wat er gebeurt, dat is heel. Nee, hij zit altijd goed om hem heen in de stok. En dan kan ze van ja, de moest eigenlijk omheen zitten. Maar hij houdt eigenlijk met alles rekening tijdens de sprong. Ik denk dat dat hem heel goed maakt. Hidde Galema dan. Van het Heidenskip. Ja, die ziet er heel goed uit. Keurig. Ja. Wie wil link, haast op het stokje. Daar is hier nog het meetstokje van de vorige sprong. Ja, dat gaan ze even net zien, maar ja, dat doen goed. Ja, dat weer een concreet goed. Hij is er net van onder de indruk in ieder geval. Hidde, die is... nee, die kent beter, denkt hij zelf ik. Ik wel logisch. Had een PR-steen van 23. Zit nou ongeveer richting de Sandje, dus dat kan een stuk verder. Ja, Julia van der Kleij, ze had een enorme dribbel in haar loop. Ik weet net dat ze dit oorzaak heeft. En maar toch, ze springt wel aardig rondom van de Riegel. Dus had ik wel een heeg PR, 15 meter, dat komt er nou net uit. Dan gaan we gelijk terug naar de volgende. Rutger Piersma. Zwier, ja. Dan gaat er in ieder even een hut. Ja. We hebben 4 sprongen deze wedstrijd, dus we hebben tijd om op te bouwen. Ja, hij glied het wel echt duidelijk naar beneden. Ja.
Is dat de Rijn dan, denk ik, hè? Een beetje. Ik denk het wel. Die is net eens heel bot Rijn. Dat Nee. is het. Maar ik denk dat ze zeggen van we springen terug, want beide bonden er toch les van. 76 centimeter. Daarmee is dat tot nu toe de verste afstand noemen daar bij de seniorcategorie. Ja, zijn eerste ronde is altijd even een oud tasten, hè? Zie je wat er gebeurt en dan... Dan bij de Ja, terwijl de Isbrand had de tactiek hier van gas erop. ja, Dat toch even een oud taast. moet het er nog wel uitkomen, ja. Hier staat dat ik in wedstrijd? Of iets vandaag Nee, vanaf nee. nou beginnen? Nee, ik bouw even mijn wedstrijd nog. Oké. Bouwde. Ja. En waarom? Ja, ik hier dan het gevoel dat ik dan beter wist waar ik hem zetten moest. Dus als ik snel ging, dan vond ik het makkelijker inschatten als dat ik eerst weer ging. En ik hoop ik net zo van zwemmen. Ik heb wel op zich een mooie sprong van Mark Boer. 18,29 als PR. Ja, bij die jongens wie het limiet. daarmee ook wel een lekker begin als Die stiet op 13 meter Oh ja. bij de jongens. Ja. Julia van der Klein vanaf Ja, die zal er wel aardig wat bij springen Ze dan. springen er aardig wat want ze omheen, springen goed, die jongens. De limiet maakt misschien omheen. Ja, dat is wel dat kan wel een discussiepunt zijn. Maar Ze worden heel iets beter, heel iets verder. ja, dat vind ik echt opvallend bij die jongens. Ja, en bij de vrouwen valt me bijgelijk zeker op dat dan net één meer er echt helemaal buitenuit springt of bovenop. Ze binnen elke keer wint er wel weer een oor. Ja, Dat is toch ook wel echt mooi voor de competitie ja zelf. dat is zeker mooi. Ja, want zo zei Miguel Lesten, ja, bij hun is, of nee, Douwap, maar zei dat in de categorie, nou, in de senioren topklasse. Van ja, als het Germ Terpstra in de groep heeft. Ja. En dat is het. Ja, Janne Galema. Ik een hele leuke lepster, doet het hartstikke goed. Zit heel mooi in de stokje. Hè. Kan aardig trokklimmen en ja, maakt het hier echt een mooie sprong van Friesland. Mooi dik hoe de 13 meter. Ik helemaal blij. Ja, Ja. de linie die Jodel Listen joggen, dat is de 13 meter, de eerste. Ja, En daar sprong ze 4 in. Hè. haar eerste trakkamp. Ja, hartstikke leuk. Dan gaan we naar de senioren. 5 centimeter voor de kritiekant. Sander van Vliet komt er aan. Even aan de bak als ik het zo mag zeggen. Maar eerst gaan we kijken naar de senioren met Sander van Vliet. Zit er ook dit seizoen Van al Polsbroekerdam. Ziet er goed uit. Giet terug door. Ja, krijgt wat skin. Krijgt applaus daar van het Oranje Legioen. Ja, het zit er wel lekker in. Hij doet al aardig lang mooi. Maar dit hier was zijn persoonlijke record verbrutst. Dus dat, ja, dat kan soms wel wat vertellen. Ja, wel leuk dat sommige leppers die blauw echt met rol hebben. En die zijn nog jarenlang bezig. Ja, Jaco de Groot, Biggelix. Ja, bijvoorbeeld. Maar die blauw ik echt goed. Erwin Timmerarens. Ja. Ja, dat is wel knap. Nou, de man in het pompenbladen shirt. Want die klappen, als het naar beneden komt, die komen het ongeluk op mij. Nee, dat tinkermeesken. Dat is Maar dat dat, zo? nee, dat valt heel mooi. Het is meer de insprongen naar daar. Oké. Dat komt wel aardig op een regel. En Jorrit Boustra, daar ben ik echt benieuwd naar. Jongetje in 51 PR. Kwad de oren in sinds kwad. Maar dat maakt het helemaal niks uit. Daar gaat hij. Ja, Michel. Wauw, wat een sprong. Ja, machtig, want ze laken er al om. Nou, hij had een hele kwad oor in. Daar komt de laatste tijd even net uit. Maar hij zei dat maakt niks uit. Ja, dat is naai. Daar is hij kwadling al begonnen. En daar terug komt er juist wat beter uit in de sprongen. En moet je vanuit daar eigenlijk weer opbouwen dat je dus weer een langer uit erin krijgt. Of onderin. Maar Jorrit die doet het nou kwad. En dat kreeg inderdaad misschien wat lachers op de hand. Maar dat had zijn coach Wim Terpstra goed besjoen. Ja. Jongetje 22 van Jorrit. Oh, machtig. Dat is een goeie. Ja. Ja. Sanne Hoogboom is de leidster van het Famkesklassement. Daar ik wel sterk Famke. Moest nou wel heel vlug naar de overkant. Maar springt heel makkelijk 13 meter. Heb ik al een PR van 15 13. Dus ben ik wel benieuwd naar wat die dwang is. 13 centimeter. En die sprong ze vorige week in de wedstrijd in eerst. Het is een kreksprong, ik heb PR. Denk ik wel iets over de vorm waar deze Sanne in zit. Ik ben heel benieuwd wat er vanavond te worden gaat komen. Sander van Vliet, hij gaat in ieder geval naar 7. Dan gaan we terug naar Sietse Ketelaar. Dan kijken we naar Sietse Ketelaar.
Sitsa. Die gaat Lekker in de stok. Hartstikke hingen. weer. Ja, Helaas op Zie je, te scherp. Oeh, ja. Het publiek meteen verdoeken voor de stok. ja, dat is mooi, want dan binnen meestal voor het eerst met filie hebben, denken ze beginnen zo dichtbij mogelijk zitten. Dan is er het gevaar dat je of wierd wordt of de pols op je krijgen, wat er weer omkomt. Ja. Dus ik ken je altijd zien, de toeristen die zitten altijd een beetje verloren. Sanne Hoogboom, zij komt tot 13 meter en 2 centimeter. Het gaat de goede kant op, hè, met de tussenstol. Ja, Sanne ik, Hogeboom die zit op 13 meter. En na de eerste sprongen bij de meesten haast, Erwin Timmerarends komt nog een Thomas Meijer. Stiet Nederland voor. Mooi verschil van Fjouwer 91, haast 4 meter. Maar ik mag net de 4 vooruit zijn, hè. Daar staat de Hollandse kant ruim voor met 5 meter en 94. ja, ik dacht dat stond zoals Nederlands dit voor. Nee, ik zou Friesland. Nee, echt weer. Zeker. Oh, speel het aan ze maar weer We speelden aan maar op. Klas gecorrigeerd mij, maar ik zou het net eens maar erg goed. Nou, maakt het net uit. Hindert helemaal niks. Maar ook voor hem een sprongetje op zee. Lijntje ligt daar op 5. Ik sprong op 7 inderdaad. Thomas Meijer. Dan hebben ze de eerste 7 al han. Dat is op zich bij die jongens een goede karwist, want er is maar 1 wiet. Dat is Reinder Haanstra. Dan heb je de eerste sprongen steen. Maar het idee van de bondscoach van Friesland weer gas erop. En genieten, dat zou die ik. En Je moet genieten. gewoon plezier hebben. Maar als je gas erop doggen, dan kan je vaak genieten. laatste springer van de eerste ronde. Dan gaan we naar Erwin Timmerarends en dat is echt net Samarien. Naar Erwin Timmerarends. PR-steen van 21,83. Dat is 4. Ik ben benieuwd wat hij kan. Dat is inderdaad vorig jaar op het Nederlands kampioenschap werd hij nog een tweede. Destijds was het met een afstand van 21 meter 41. Tweede op het Nederlandse kampioenschap verlien hier. Maar zo maar eens Pept hem zelf helemaal op. om de hoek kunnen komen. Even die volledige focus. Ook niet echt heel erg lekker in de wedstrijden. Kan wel tot een dikke 20 meter. Dat is ook mooi om te zien hoe dan iedereen hem even in die weerde lid, even in die focus. Is dit jaar Er is geen één die ermee steurt. En daar komt hij, de oor in. als kampioenschap heel erg weer op zijn best zijn. De sprong. En die gaat weer heel gauw hoor. Maar het kan wel. Maar het is skiën en gewoon echt heel erg rap. Ja, Misschien wel te rap. zeggen wat slordig uit inderdaad. Zul je zelf van balen. En daarmee hebben we dus de laatste springer uit de eerste ronde alweer gehad. En dat we dan inderdaad de laatste sprongen uit de eerste ronde. En dan krijgen we dus nog 3 rondes. Fjouken springen. En daarbij wordt de eerste sprong rekenen. En als je die al bij elkaar optellen, dan is er een winnaar. Tussenstand even na de eerste ronde. Ja, het is een beste wedstrijd. Ik haast natuurlijk nog die tweede groep. Dus hij duurt ik echt wel wat langer als wat we wend binnen maar de wedstrijd. Ja, die tweede groep zit toch wel aardig het geweld, ik. Ja, Mooi natuurlijk, het Friese kanon Germ Terpstra. Die dit hier de eerste Friese eer was, die 22 meter sprong. ja. Ja, de 7 kijken naar Elsa. Ja, Else Klein-Velderman had tweede sprong. Krijgt dan iets meer tiert om te klimmen. Ongeveer zo richting die 13 meterlijn. Mooi de 13 meterline. Elsa had net al een afstand van Nou ja. 12 meter en 11 centimeter. En dit zal Het zou wel weer wat verbeteren, dus wij wat centimeters erbij natuurlijk. Ja, want de vorige is die op 12 en de beste sprong telt. Dan op de tv gaan we zo Dan gaan we naar de middelste skans, Hielke Brouwer. bezig met zijn voorbereiding. Had net al een mooie afstand van 17 meter. En Die 80 de centimeter. grootste taar hier in kleer heeft en nou in de wichtige taar hierin komt. Verder sprong. Ja, en Elsa pakt weer wat centimeters. Iets Nog even wat wonderspray op de voeten. 57. Dat is voor de grip. Dat is van de grip, ja zeker. Vind ik altijd zo mooi dat ze nog hield die fietsbandbroeken. Ja, dit zit om de voet. Dat zeggen jou met de rechtervoet van Hielke onderin. Dat is een fietsbaan die er omwikkelen had. Dat is ik voor de grip. Ja, ja, grip, bescherming. Ja, er is een enkele die echt maar op leren voeten springt, maar ja, meestal heeft iedereen fietsband. Brouwer, hè? De gieter, Hielke Brouwer. Ja, Hij bloedt hingen, dat mooi. is keurig. En dan giet de skiën, dat is schande. Heel erg uit de richting.
Het begon zo goed. Ja, jammer. Dan gaan we vandaag terug naar de eerste kans, want daar is Frederik Kramer degene. Ja, die ging wie het, dus het is heel belangrijk dat hij mat- mooi... die- Nee. Die valt weg voort. Die valt weg wie het. Ai. Hij helpt het ik echt lang net. Ai. Dat is eerst ook gauw hè, dat het hem net was. Ja. Waarom? In combinatie met de hoek van de stok en de snelheid van zijn loop. Ja, dan is just al... hij maakt het eigenlijk een hele mooie insprong, maar verliest eigenlijk alle kracht naar voren. Dus hij helpt het derde punt lang net. En een talentvolle springster van de Vereniging in Boerboekendam. Sprong vorig jaar nog op de Ja, joh, Gerrit zit een hele tactiek achter. Ik neem net samen de eerste beste analist mooi. dit jaar langzaamaan. Maar zo simpel is het wel. Hè. Het is net dat je zegt van we springen in een stok en dat is het. Nee, je moet denken echt helemaal nooit. Ja, maar hij is het zelf zo vaak niet in. Dus ja, op een gegeven moment wist ik wel wat er gebeurt. Ja. Dan gaan we naar Rut Rijneveld. Ik van Polstockerdam. Ja, die Nog had wel altijd best per. Als de- 14 meter. Mooiste namen in het vierjapverenigingen. Polsbroekerdam, ja. Een van de. Werd altijd omstempeld als Polstockerdam. Ja, mag. Het is Polsbroekerdam bij Utrecht, luidt het. Ja, stemwenners dan moest eigenlijk wel 4 hebben. Hè? Ja. Het is een heel iets gehuchtje. Mooie vereniging. En dat is de vierjapvereniging. En jullie met de NK houden daar, dacht ik. Super fanatieke vereniging. Ik. Ja, je giet ze. Ze rijdt wel mooi de Ik tier. giet naar de 30 meterlinie. Ja, jammer. Ja, machtig. Ze hadden ik echt kikkervisje training. Hè? Ik ben van Fjouwer die daar al intraind worden om al te springen. En dan met zo het wetter heen. of is Nee, het, dat nog net. Ze hadden geen zwemdiploma. Dat maar nog net. Prachtig. Kijk, in alles mooi. Nou, wat ik zei, hè, bij die vriendenploeg komen gewoon op sneeuw of sneeuw. Nou, sneeuw denk ik. Komen ze bij elkaar en dan... ja, ik heb nog niet zo bij, die groeit er helemaal mee op. Joep Verklaai is dit. Zegt er ik prima uit, maar giet ik heel rap weer roer. Ja. En hij gaat hier nu een stukje voorbij de lijn van de 15. Ja, die verbetert zich net. Dus Gaan we gelijk terug naar de eerste kans. ja, dat hebben we wel, Daniel. Daniel Kluistra, de fanatiekeling. Dat Klaasje krijgt saai. En dan giet er weer. Ja, dit zegt, En de fanatiekeling giet te wetter. slaat er even op een 40 of net? Nee, het valt mooi. Ja, te wetter. Eerst hier de Sontje 50, dat is hoe de drompel afstaan, dus je kennen ze mooi tellen. Maar het is net een afstand waarvan je zegt, nou, daar hebben we blier van. Nee. Dan hebben we alweer 3 finishes en ingespannen staan. Op de zee gaan we zo meteen kijken naar Nieke Kogel. Nou krijgen we een Friese onval, want er staan traaien Fries in kleer. We beginnen bij de famkes. Rijden en Rutte hadden ze net een afval. Dus we gaan kijken of ze in deze sprong even wat... Ja, Hieke die hier tolen 34. Nou, dekken echt nog wel even een meter erbij. Minimaal, succes. Die ging mooi vlucht naar de horenkant. Nou ja, dan telt het natuurlijk heel gauw op wat Zagit. Had een PR-steen van 14,55. En daarom zou je Klaasje terug te, daar kunnen we wat bij. Wat ik wel leuk is om te vertellen misschien is... toen ik twakkam sprong, weet ik altijd zo van dan moest die chinstander moest die tegen. En als het vierde springt zoals diegene, nou, dan is het goed in. Dus ja, ik ben natuurlijk de beste fjouwer. Chin hoerenkoor. Wij gingen dan wel eens de bus zien, hadden we naar Holland gingen. En dan lag er op mijn stoel een briefje. Klaske Nauta tegen Carina de Hartog of zo. Ja, natuurlijk wel leuk. Dat is hetzelfde als Johan Cruijff die ooit een keer zei, je moest gewoon 1 keer meer scoren als de chinstander. Nou, precies. En Ja, dan ben je er. Ja, dat iedereen zat denkt. Nou, je zullen hieken. Zit er heel mooi in. Ja, giet ik echt terug toe hoor. Oh net, nee, oh, dat zus van nou de zijkant net. Super jammer. Zeer prima uit. Ja, 3 in de sprong. Maar ze het gelukkig nog 2 keer. Dus ja, dat zit er zeker wel in. Reinder Haas, dan die ging wie. Dus die moet echt zorgen dat hij een mooi afstand wel zet natuurlijk. Nog wel een mooi stukje voorbij het rode balletje, maar ze zat erg draaiend op de stok. Ja, die sprong ik echt al 18 meter toen het tredje weer. Bizar hè? Fantastisch.
Maar nou maar je wat terug. Ja. En nou staan we verder. Ja. Hij gaat x-scan en te wetter. Ja, ik denk dat hij echt maar als je loop zit. Want Craig ging er ik wierd en miste die de onloopsnelheid eigenlijk ik. Dus ja, zees het maar. Dan kunnen we gelijk terug naar de volgende Haanstra, Rutger. Ja, zijn broer daar bij de senioren. Broer van, dat ken je Cochin. En daar gaat er. Nou, Hij is een snelle klimmer, dat scheelt hè. Ja. de eerste wie het. Ja, dus dit is mooi. Dit hebben we er maar weer bij. Gaat een stukje vooruit. Ja, dan scheelt het dat hij vlot klimmen kan hè. Want daar zou je stik al van zeggen net heel geweldig uit toen hij erin kwam. Maar dan klimmen ze toch wel weer heel vlot. Ja, ik krijg als een Jorrit Boustra, een korte aanloop, het maakt het net altijd wat uit. Als Bob in je stok zit en die is terug, dan is het al gauw 4. 6 centimeter, dan pakt hij toch een dikke 2 meter voor Friesland. Maar om echt 4 te springen, maar het 104 onloop toch? Ja, als het echt vierder was, zoals de senioren, die hebben niks meer onder dat ze in de top zitten. Die moeten echt die stok vieren. Dus dat is juist wat gebeuren. Als de stok heel vier door 4 uur te gaan, ja, dan moet je echt een snelle aanloop hebben. Als ze naar de famkes of de dames, ja, die zitten net zo vaak in de top. Nou, klimmen die over het algemeen ik wat langzamer natuurlijk. Ja, hier krijgen Fries geweld, krijgen we nou dus ik logischerwijs Hollands geweld. Liesbeth Verdold. Het ik nog in afstand? Komen de draaiersprong rap achter Kroon haasten. Liesbeth is in opperste concentratie. Daar gaat ze. Lekker zijn als ze weer die kant op kan gaan. Kan er misschien wel met deze kloppen. Het ziet er zo aardig uit. Het gaat gewoon een beetje te snel bij. Ja. Het nog snel naar de andere kant. Daar hebben we net heel warm van. En de cameraman gaat terug de Vottendalk stroog naar de volgende. Nou gaat het hut. Daar komt Joël Nap on. Ja. En wat kent die? Zit ik op de zondeplak. Ja, nou zal Holland wel wat in gaan helgen. Dat zij al hier terug gaan. Laatste klim toch krijgt even mis. En dan gaan we naar de houder van het Nederlands record. Jaco, ja. Jaco de Groot, de Groot. Wij zien een mooi Fries accent, de Groot. Het is natuurlijk de Groot. Maar hij accepteert dat je. Hij het alles mooi moet gaan. Ja, is het zo. De groot. De gieter. Hij klimt omheen. Ah, hij zakt het aardig. Ah, hij valt voort, ja. Ja, hij is hier niet sprong eigenlijk net. Terwijl hij de stok net onder controle kreeg. Ja, en ik kan wel vlot klimmen, maar ja, wat zo is als zo de stok Safir is als Jaco, dan heeft hem gauw net meer onder controle. En dan klimt ze erachterom. Dit is mooi, even bij de fansdel. Dit oerkaan binnen. Nooit 4 Weensum. Je krijgt al van een peer die 2,5 uur in een auto zitten. Hè? Ja, dat je het bij de twakamp. Vroeger wie er in beide kanten. Wie er een keer in Friesland en een keer in Holland dan. Daar ben ze van oud. Vroeger is ik wel heel lang in. We doen die hier in 80. Oh, dat bedoelt 2 kampen min seizoen. Ja, ja. Daar ben ze mee ophouden. Het is nou om en om. Ja. En natuurlijk ik de nationale competitie gaan. En daarom krijg ik een beetje dat je bij Klaskenauta de twakamp opziet dat je dan krijgt 2010 deelnemster, 2012, 2014. Hoef ik jou natuurlijk te lezen wat er in 2011 en in 2013 weer. Vierste vier rieden. Nee, ik zou het in die. Je ziet niet wel eens mijn vakanties natuurlijk. Ja, dat bloedt natuurlijk toch, hè? Dat is toch wat een beetje met viel hebben. Met voetbal in het simmerstad. Ja. Ja. Nou hebben we het natuurlijk wel ambitieus indeeld nou. Er is wel echt een tijd in juli in de bouwvak dat het wat rustiger is. Vreeg het van je een soort. Ja, en van de familie dan? Nou, ik zo het. Toen wij al hier nog op de basisschool zitten en al je mooi dienen. Dan moesten mijn ouders eigenlijk van ons om het FK in te plannen. Ja, Nina van der Vliet. Nee. staat helemaal stil. Oh, een hele mooie sprong hier. Ik zit... Een beetje uit de richting, maar gooi er zelf ja, wel Nina van der Vliet. Ging een beetje scheef, maar toch richting het baltje. Dat is hartstikke prachtig. Hier krijg we de limietsprong, 11,86 meter. Giet nou wel echt richting die, ja, 13,60 zelfs. Hidde Galema. Nina had net aan de van 11,86 meter. Wat kent die?
Kijk maar naar die camera. Ja, kan die er nog wat bij hebben, hè? Lekker in die stop. Ja, het ziet op Sandje 05. Ik denk dat er wat bij komt. Hij is 10 meter en 5 centimeter. in elk geval wel een tiert delzet of een houstaan. Dus dat scheelt. Een tiet, ja. Ik weet even niet waar. Dat is ik. Al die Spartan ik nog. 13 meter Machtig. en 2 Rutger Piersma dan. Ja, die kwam krek dreig omheen. Het leuk weekend al, volgens mij. Weet ik niet. Daar gaat er. Dit is prima. Nou ja, het is een afstand, dat is goed. Jo Sjugger daar het baltje lezen. Die staat op 1876. De eerste houstaan is dat. Dus focus een beetje op dat baltje. Had je weet wel hoe ver is het ongeveer op het moment dat ze daar komen? Nou, dat is dus nou voor die 1876. 16 meter 75. Helaas is net geen verbetering. Het zal 18, wat zal het wezen? 50 zal het wezen. Wordt nou nooit metten. Ja, Nina die kwam tot 13,62. Dat is hartstikke mooi. Als we 12 meter bij haar afstand van krek. Tijdens de eerste centimeters op Maar ja, dan gaan we natuurlijk zien naar Julia van der Klei. Die hier, ja, die krijgt een 11 meter, zo'n 20. Ik net heel denderend. Nee. En deze giet er net omheen, hè. Nou. Schiet wel een beetje. Oh ja, ze kan net zo goed uitspringen, hoor. Dus dat scheelt voor u. Ze ligt daar echt wel goed stikkel is, hè? Ja, mocht je nog nooit het vierde hebt met Sjoen, had die stak zich maar een beetje stilstaan bloed. De pols, dat wil je eigenlijk een beetje ha. Want dan kun je hem A nog een beetje bijstellen en B kun je verder klimmen. Het is net zo dat je zo gauw als mogelijk oormat, hè. Nee, dat... Nee, hoe heger, hoe verder. En hoe ruchter natuurlijk. En daarna proberen verder uit te bouwen. Dan gaan we onder. Ja, Mark Boer hier. Oh, die hier echt wel misslagen, hè? Krek gliedde hij natuurlijk wat naar beneden. Dus die zal nog net heel tevreden wezen. Maar ja. Had ik een PR-steen van 1829 en had nou maar 16 meter ongeveer sprong. Ja. Dus dat is niet heel denderend. Nee, daar kennen we wat meer bij inderdaad. Dan gaan we terug naar de senioren. Sander van Vliet. Van Polsbroekerdam. Veehouder. Had je net weten wat een filie hebben docht, dan kun je altijd gok op veehouden. Dan kom je een heel lang met een pub quizzen. Want dat zijn er een heel soort. Zo wordt het wel heel stereotyp, hè? De boeren met een polszak. Je ziet een opperste concentratie, mooi te zien. Sander. Tegen timen en daar komt hij dan. Ja, zit dus wel lekker in het seizoen, hè? Het is wel krek een persprong, maar giet, ja, gelukkig voor u uit de richting. Dat best al langer ophouden als Philipster, maar dan heeft het nog wel altijd door u. Dat gevoel dat bloedt wel, hè? Ja, nou ben ik natuurlijk team Friesland, dus... En dat best natuurlijk ik gewoon een voorzitter van de Philip-vereniging in Drielst. Ja. Dus daar is er nog een heel soort mooi. Ja, en ik... Het bloedt die bien, hè, die vrouw. Ja, dat is wel zo. Die komt net zomaar helemaal uit. Ja, Janneke Adema hier natuurlijk krijgt een hele mooie afstand. Nou wel weer uit de richting, maar zij is wel van komen in de gaten te houden, denk ik. Heel fanatiek, zit vaak heeg, springt ik een mooi topje erop. Nou, leuk. Ja, zo gaat het al een beetje, hè? Generatie op generatie. Ik zei ook al, ik ga haast wel op als voorzitter eerst. Of jou hier en maar ik zou wie weten hoe een peer hier dan zit Nick op een kans, mijn dochter. Tenminste, die heeft het er wel hoor. Ze 4 hebben wel. Nou ja, zat zien. Dat 4 is dat jou hier echt terug, hè? Ja, dat giet natuurlijk heel makkelijk, want ze komt hier haast Nick. Dus zij giet er maar heen, ze vreegt mij waar ik heen gaan. Ja, ja, dus dat is... De takkomst is wel veilig, dit jaar, hè? Ja. Dat is mooi. Ja, mooi is dat eigenlijk, ja. Even kijken naar Jorrit Boustra. Jorrit Boustra, klassementsleider bij de jongens.
Het populaire shirt. Jontje 22 gekregen, hè, maar die korte aanloop. Ziet mooi een topje. Haast wat te heeg. Achter hem Wim Terpstra. Hoyt van Germ en coach van een heel soort meeskieren in Weensum. De Philip Vereniging, daar gaat hij. Jorrit, maar de liet ze onderin dus. Mooi. Weer mooi rug. Keurig houdt dan weer. Moest krek iets te vlug, maar... Komt dan het baltje daar, dat luidt op een jongetje in 22. Dat hij zelf deadline had. Ja, dus hij zal er niks bij springen. Hij springt er niks bij. Zo, de Wien helpt wel wat om. De Wien helpt 100, Jerio. Ik zal door de microfoon heen. Excuus daarvoor. Het waait ook wel aardig. Ja, klopt. Een beetje Chimwien, denk ik, ja. Daar gaan we terug. Nou, Ketelaar. Ziet ze, Die kind krijgt wie het, die moet... och, nou. Hij haalt wel eens eruit, maar dit is matig. Had een PR-steen van 20, 39. Ja, dat is een goede en is er springer. nog lang net bij in de beurt. Is we hasten naar je lijstje bij de Famkes. Ja, dit weer Sanne Hogeboom. Nou, die mocht ik wat weer maken. Die is natuurlijk de leider bij de Famkes daar in Holland. Die hier natuurlijk al een tredje 2. Ja, dus wel die gooit er een stikje bij op. Het verschil is nou, ik wil nou, haast hetzelfde, een beetje minder. 4 meter 4 in het vaardeel van Friesland. Die ronde hebben we wel, toch? Dat is dan weer Ben. We zijn er haast, minstens. Als de hele ronde voorbij is, dan jou ik jou weer even ertussen staan, mooi. Oh, ik wil wat te gauw, hè? Want anders dan kan het nog 3 keer verrooien. Dat is gelijk, ja. En dan hebben we een beetje... Maar ik dat kan nog 100 keer verrooien, dus die tussen staan. Maar het is toch altijd wel leuk om mooi te nemen. De verste afstand bij de jongenscategorie op zijn naam met die 19,22. En Sanne Hogeboom 13 meter. Er komen er wel wat sprongen aan. Vooral die man daar in het reet, Erwin Timmer-Arends, die kennen we wel wat van. Thomas Meijer bij de jongens. Die zal nou als eerste. Ja, de senioren, die met daar staan onder de bak, hè? Dat is juist... die hebben nog net zo volle shell. Er moet nog wat bij. Eerst nog een naar Thomas Meijer. Die weer mooi de wonderspray in de gong is. Hij klapt op de voeten. Shirt voor hem. Het is echt dat de Wien alle kanten een beetje uitdiert. Dus ik even een gok, hè. Priscilla Shen. En dan wachten we heel even tot hij de focus clear heeft. Daar komt hij dan. Thomas Meijer. Nou, hij gaat scheen. Ja, dat is schande. En vlug. Ja. Hier staat de focus erin. Ik denk dat hij er. Ja, ik ben benieuwd. Dat sommige leppers die wennen hunzelf ook om pas te gaan dat het lachtoranje is, merk ik de laatste keer. Dat is best wel vervelend. Ja, dat liet waas even Shen, want er zit een stoplacht niet samen bij. Maar we pakken eerst even een sprong van Erwin Timmer-Arends mooi. Daar gaat Erwin. Ah, dit... oh! Hij mist hem helemaal. Volledig, joh. Oei, oei, oei. Hey, het liep wel stapte hij over de lekker in? scores. Ik weet dat dat... als er een herhaling... Nee, herhaling zal er net komen. Zit er net goed in, jawel. Want we Oh ja, kunnen ja, erop, ja, maar dat kennen de meesten net zien. daar kunnen wij zelf even mooi pakken. nee, toch ja, niet. hij Ja. miste hem helemaal. Hij miste. Ja, dan hebben we dus nu per categorie of 2. Ja, dan hebben we nou heel even dit beetje, nou skoft net, maar dan kan ik even die stoplachten snelheden werken door hier. Dat is voor de cameraman in het zandbed links. Staat van Friesland voor met Die zoomt dan nou uit, want dat doen wij al prachtig op commando. En dan zie je jou derde draaien stoplachten staan, links in beeld in, midden in en rechts. En die stoplachten die staan op reed, Hollandse senioren oranje met een 2 meter en groen. 90 meter. En bij groen mooi gaan en bij reed net, want dan loopt er nog hier in het zandbed bij gelijks. Dat is onveilig. Ja. Dan moet je dan op watje. Dan zou je denken, waarom springen ze nou net? Dan watje ze daarop. Nou, Elze Klein-Veldeman die heeft in ieder geval green gekregen. Maar die met de wetter. Ja, jammer is dit voor haar.
Die had gelukkig nog ingesprong. Zit er net goed in. Nee. Ja, dat was heel gedoe hè, hoe de lucht. En ik weet dat als het nooit kregen is. Maar gelukkig is een iets riegelverhoring geweest. Ja, de wedstrijden die dwarren in eens een uur langer. Want wat wie het gedoog? Nou, het gedoog bij is, ik zal even goed Fries zeggen eigenlijk. De lachten gaan op green als de stok pas in de shield systeem voor op de scores. En dat wie jij er altijd gewoon voor de scores. Dus wat die iedereen, ja, die trek al is. Alles uitdroeg je voor de shields. Dat is wel echt vervelend. Werd er ook vrijwilligers vol langer op de wedstrijd blijven moesten. Het was donker, ja, dat koe gewoon net. Maar toen had de boen, Friese Kleppersboen, het gewoon wel heel goed handelen, vind ik zelf. Het gauw weer omdraait. Dus dat is wel mooi. En dat hebben we nou ook nog Frederik Kramers in. Ja. Twee keer wie het sprong en dus Matti nou wel een afstand. Hij baalt ik al. Hij ja, ze hebben een bruiloft te hollen. Ze hebben volgens mij juist een bruiloft gehad. Wil je wat meer misschien? Nee. Blijft dus op een treppen afstand van 16 meter. De bruiloft wordt wat langer. Ja. Dat is zelf al gedacht bij de familie Kramer. Dan budget dat voor Tessa ik, dus dat scheelt. Want die zit bij Polsbaan Holland niet tussen. Ja, maar ik weet net dat Tessa aanwezig weer. Maar... Daar is ik een weersprong van Hielke Brouwer, wie dat? Dat is Worden er weer 3 stokken in het water gezet voor 300. Kleer. Geef me terug bij de Famkes weer. Rut Rijneveld. Deels de jongste telgen van de familie Nauta direct binnen. ja. Altijd mooi dat hij even om de hoeken joggen. Dat is belangrijk, want we zien het al even hoe de takkomst van het veld hebben. En het begint natuurlijk heel iets, maar dat je ontsmetten wordt met zijn virus is heel wichtig voor de sport. En sport en verband is zelf ook heel wichtig. En hier van Harren is Rut Rijneveld. En daar gaat ze. Rut Rijneveld gaat die 30 meter. Dan ligt het weer op. Dat is keurig. Ja, zij hier. Zij springt er van en ik wil er aardig wat bij. Zij 11,60. Ja, daar wordt zeker wat bijsprongen van het Hollandse kamp. Je had een peer dit maar toch, hè, 1 of 2 meter pakken. Ja, dan bist ik alweer haast. Je bent nog een tussenstand verschuldigd voor mij. Die is in het voordeel van Friesland. 4,62 meter. Maar dat komt benamen omdat bij de jongens en de famkes via de sprong wordt. Ja, en Rut had we natuurlijk krekken we wat bijsprong. Bij de senioren springen de man in tussen verder. Maar, zoals ik weet, daar gaat het niet om. Het gaat echt om het volslijnen totale plaatje. Dus je doet het mooi om. Daar gaat Daniel Kluistra weer. De fanatiekeling. Staat Klaas Kallenke saai. Dit ziet er wel prima uit. Wat hij hing in bloeien kan. Ja, hij gaat skiën. Hij gaat skiën. Hij baalt ik al. Ja jongen, dan baalt hij. En te wetter. Ja, hij heeft de stok ook op een goede plek staan. Ja, dat is wel dreigend. Ja, en wij missen natuurlijk bij de senioren ik nog een afstand van Frederik Kramer. En dat is wel echt belangrijk. Want daar toch staan wij echt wel achter, denk ik. Je draait je wietsprong. En Joep Verklaai, die gaat te wetter. Nou, die had ik nog net heel viersprong. 15, 16 meter. Er ben nog net echt sprongen wist, vind ik, Sisklasje. Goh, dat nee. wie hem. Nee. Dat mag nog. Ja. Nou mag ik eerlijk zeggen, het geweld zitten. Misschien wat meer bij de vrouwen en bij de senioren met Germ Terpstra stiert. Maar toch, Jacco de Groot had hier al sprong. Ja. Erwin Timmerarens had al sprong. Ja, misschien toch ik wel omdat ze zeggen van ben jou en Rouston, dat het nou eigenlijk wat gebeuren niet. Zo kennen. Het is wel een mooie afstand staan van 12 meter 5. We gaan terug naar Hieke Vogel. 14 meter 27. Wen het in mijn naam. En je hebt bij Weensum deze vereniging dus. Thuiskozen. Weensum dat helemaal opknapt is. Het terrein hier. Ze hebben een clubgebouw kregen. En ze willen naar je skansen. Dat is voor september weer de nieuwe opdracht, regel. Maar dan moet wat yield komen. Maar daar zijn ze volop mooi dwaande. En het zou vanzelfs ook prachtig wezen. Daar gaat
Hieke Vogel. Ja, Bloed ik zou zeggen, ja. Dit is keurig als wat een jammer. stuurkast. Jammer. Ik hou de neus dicht. Die stoot dat ik altijd? Nee, ik net. Maar ik sprong ik net zo vaak wie het. Dan hier een hekel aan. Hier is een hekel aan en dus die is het net. Nee. Net even een goede plek voor de stok vinden. Ja, dan kan het wel eens heel ver worden. Ja, want de hest ooit won een keer een twakamp het vierste sprong, Klaske. Ja, daar moest de Stomion herinneren ja, eigenlijk. Daar Hè? moest ik inderdaad Ja. even voor de boeken in. Maar ik ga hem hier opschrijven, het is echt Ja, weer. toch een 16 meter, hè? Het wie in 2016. 16-0 hè. Ja, Chini dat is een goed idee van mij, ja. Oh, jeutje. Nee. Rutger, die... ik weet net wat hij precies doet, maar... Rutger Haastra, Die wiertsprong, komt- 18 meter en wij wiert. ja, komt totaal net goed in de stok. Volgens mij hier die een heel soort oor op het oer op het eind. En hij vliegt hier eigenlijk gelijk de 14. Nee, dat weer nu weer sprong. Maar ja, dat is zijn broerke maar, hè. Het broerke van, Oh, die had ik nog in huis staan. dat kon je zelf zien, Reinder Haastra. Belangrijk dat hij nou ik wat springt natuurlijk. Dat kennen we wel broeken. Hij moet even trodraven, want dat dier krijgt net. Dit ziet er wel iets beter uit. Nee, Hij klikt mis. nee, dit is Het net wel zijn misslagen. dit is net zijn wedstrijd. Nog niet de sprong waar hij op rood had. Hoe is dat als lepper? Als dat op het moment dat je op die skans komt al in de gaten van dit wordt hem goed of dit wordt hem net? Of is het nou die eerste sprong? Of is het... Ik hield het soms wel. Ik hield dikwijls tijdens de wedstrijd dat ik echt dacht van nou, ik ga nou echt 4 springen. Even als voorbeeld, mijn mooiste wedstrijd wie toch echt wel het NK in Vlist. Waarbij ik de hele wedstrijd eerste sting. In de allerlaatste finale sprong ging Hiske daar winnen. Maar ik weet nog heel goed het moment dat ik op een score stond, dacht ik, maar dit gaat niet lukken. En ik geloof wel echt dat als zo mentaal goed in die vels is, als met alle sporten staan, dat wel echt scheelt. En het is natuurlijk zo, de winleppers die presteren beter onder druk. Dat is de overal natuurlijk zo, in het dagelijks leven ik. En sommigen die bezwikken onder de druk. Ja, ik denk Reinder Haastra bijvoorbeeld, dat is wel iemand die vindt het wel lastig die druk. Ik kan me wel indenken dat als hij al denkt, ik ben al 2 keer weer dat het voor hem lastiger is om nou een goede afstand te zetten. Helemaal is die laatste sprong, denk ik. Het is ook echt een mentaal ding dus. Ja, zeker. En dat vind ik het leukste om de jeugd te coachen. De kerst ik echt motiveren en eigenlijk kerst gaan sturen. Hebben Jacco de Groot, nou springen de 12 tegelijk, dat zul je altijd zien. Daar komt eerst Jacco. Ja, Ja, Jaco die springt er wel wat bij. die springt er weer een stukje bij. Natuurlijk al de leiding afstand met 18 meter en Die hier 18 staan, dan zie je dat blauwe baltje dus. 19 meter voor Ja, deze ronde wordt funest, denk ik. Maar ik weet het Hier niet. een sprong van Liesbeth Verdold in de 4e. Daarmee pakt hij opnieuw. Ja, dat is altijd een beetje een nadeel. Dan wachten ze zo lang dat hij op de orenskans denkt dat het ken, dan ken ik. En dan is het daar gelijk. Ja, Liesbeth die springt er een lietsbitje bij. Ik denk dat we daar net heel benauwd waren op te wijzen. Maar ja, Joël Nap, het ik nog maar 50-24. Het een pair van 3 meter verder. Ja, als hij richting dat pair gaat, dan springt hij er heel wat bij natuurlijk. Dit zit er wel 3 uit, maar wat doet hij? Ja, nee, dat verprutst hij zelf, ja. Kerst hem dan nog sturen als de Bob niet hengest? Nou, soms wel, sommige leppers wel. Jaco de Groot wel. Die kent dat heel goed. En dat is dan de kracht of de techniek of de... Nou, dat is wel echt techniek, denk ik. Wat is het dan? Tevens Hopma kent dat of echt zo? heel Of goed. is Ja, dat- die gaat dan echt wel in je voet, hing je in de kersten dan wel zo loeken. Maar dat is eigenlijk wel, dat is echt in een sprong om hem te redden. Als je de worst hebben gewoon dat het soepel en mooi gaat. Ja, mensen denken ook vaak al snel een nat pak. Dat betekent vast iets slechts. Maar daar heb ik echt wel, ik denk wel echt 2 typen springers. Er springers die altijd een super goede techniek hebben, maar die niks kennen maar een sprong die skate niet bijvoorbeeld. Dan blijven ze bij dezelfde techniek. Of de meesten zoals een Jaco die de stok volle meer omviel eigenlijk. Die eigenlijk een beetje mooi klimmen of wat naar links in hingen of wat naar rechts, die dat echt in de gaten hebben bijvoorbeeld. voor het Friese-kamp 3 meter en 46 centimeter. Ja, Rutger heb ik nog net heel denderend sprong. Rutger Piersma is dat. En die stiet op Santje 59 als eerste. Het is zoals Wossie kans, hè? Dat je wel Fries kampioen wist natuurlijk. En hij is een PR van 21.08, dus het kan echt wel wat verder. Die is hier vorig jaar in dit
Dus let maar even zien. Ja. Rutger Piersma. Nou, dit zit er goed in. Ging het goed in die Maar, sticker in de nee. schande. Hij mist de pit in de loop en dan helpt het net. Wie het pak. En dan op de C gaan we kijken naar Nina van der Vliet. Dat is de 10e wiertsprong bij de senioren. Van 13,62 meter. En Nina van der Vliet die heeft een afstand van 13,62 steen. Die zit er op het tweede plakje. Ja, we springen van team natuurlijk goed, maar toch even leuk om te benoemen. Ze gaat nou wat uit de richting naar uw kant. En zou haarzelf daar mee. Dus ik zei nog in sprong daar. Is de enige titelhoudster van prinsessentitel bij het Koningslab in Burgum. Want die hebben ze vorig jaar voor het eerst in Liberoppen. En die woon zij. Hier een koning, koningin en een prins. Maar er wie geen prinses. En ze dachten dat maar was. En die woon Nina dan. Dus dat kan je sissen. Ik denk wel dat er dit hier dan weer een oren bij komt. Ja, lakai of zo. Ja. Ja, dat is wel echt verloren. Hè? Wij sprongen natuurlijk altijd als 13-jarigen gewoon bij de 30-jarigen. Ja. Ja, de wien won ik net meer dames, maar Nee, toen werd gewoon Ingrid de Bulten. ja. Ja. Dit is beter. Nou, maar zo'n grote groep wel, denk ik. Ja, dat kan nou net hoor. Dus dat kan verder. Ja, Joël, zoals Hiddeke Alema natuurlijk. Kant op te komen. Hey, Kijk ik skiën. ja, Gaat daarmee wel. Ja, want de sport is groeid, ouder onder jaren. En dus springen je hem net meer al gebouw hoor. Van Stodus hier, Nee. dat is 13-jarig famketje en 30-jarig Ja. vrouw. Ja, maar dat is natuurlijk dat is toch eigenlijk helemaal niet leuk, want dat wist nooit. nou dat wie dus net zo. Dat voelt wel daar. In de eerste jaar net, als stretje mist nog net, maar... Nee, hij is al op 40-50, dan koe dat wel. Dan koe koest dat dan wel meer vak een wel. mooie... Jawel. Oké. Maar ja, letter binnen natuurlijk echt hele goede lepsters bij komen. Ik denk dat als de Markt van de Wals just, ja. Die had gewoon een andere mentaliteit. Die woe ik echt de eerste vrouw wezen. Die trainde daar een soort van, die doorde ik een heel soort, maar een langere pols springen. Ja, die liet er misschien ook wel een soort van. Ja, dan werd het wel was natuurlijk. En meestal ben je wel sterker als je als topsporter bent, in de 24e sterker als op die tredje. Maar ja, als je minder traint en bent 30 en ja, dan kan je wel een slomer wezen natuurlijk. Dan is de rekker uit. Ja, nou, dat ook nog wel net zeggen, maar Julia van der Klei. die winnen. Wiert. Sprong. Haar eerste wiertsprong. Had halve 27 deel zet. Ik net heel erg denderend. Nee. Valt bij de Famkes nog een Ja, beetje. Sander ik niks. Nee, Sander dat is... ik niks. Dat scheelt, want oors dan winnen ze daar, dan pakken ze daar de meters. Maar nou, ja, Sietse Ketelaar, die moet ik echt even wat erbij springen. Zit ik net zo lekker in de wedstrijd nog. Die mooie straks bij de senioren. Zit het nou al gekleerd. We beginnen eerst naar Mark Boer. In op de middelste scores. Ja, die het nog net zo'n denderen nou staan. Bij de jongens. Dus. En Mark Boer het 1661 staan. Dus dat ken ik verder. Want die zit op 1829 de PR. En zoek je zeker de grenzen ook op voor jezelf. Maar nu Zoek de grenzen op, zei de commentator, de speaker hier. Dat wie het devies van Isbrand Galema, de bondscoach. ja, elke centimeter boven de 6. Ik heb haast even snel hitten, want die rent hier als maar de petten heel die door de scores heen. Maar eerst naar Mark Boer. Wat kan die? Ja, Dit ziet er goed uit. Maak iets dit was in. ja. Behoorlijk scheef. Ja, land daar toch dan rond dat lijntje van de Briek. Wel Friesland, 3 keer weer op een scores. Maar als dit dan zometeen misschien wel recht gaat. Vooral Sietse, hè? Daar is de bondscoach. Isbrand Galema. Oh, toplepper. Heel soort wedstrijden. De jaren met zijn tweelingbroer. En ja, de willen spatter van nou, hè, Klaske. Ja, dat is wel echt weer. Hij vindt het echt leuk om te wandelen. Dit. Ja. Elke niet in del zetten. Even moed in praten. Hij had een heel soort willen hoor. En dat straalt er nou. Nou is het even nou wat. Ik denk dat we eerst naar de famkes gaan. Denk ik. De cameraman moet ik even gokken. Dat is logisch, want ze staan tegelijk bij de kleer. Afstand van Mark Boer, 14 meter en 34 centimeter. En dan wordt Het het, zal haast stangen liggen in Big Bang, maar of Janne Galema of het wordt Sietse Ketelaar. Blijven steken. En het stiert echt tegelijk. ja, en Janna die ziet het bovenaan, dus die heeft ook goede zaken die. Ja, we beginnen naar Janne. Er zijn nog 3 Friese leppers op de schans. Het komt Janneke Adema op de C.
Maar dit ziet er wel goed uit. Maar ze moet weer vlot. Maar giet wel. Ja, sure. Ja, hartstikke mooi. Die springt er gewoon weer wat bij. Dat wil we graag zien. En dan geef ik gelijk terug naar Sietse Ketelaar. Ik zei al, ze gaan haast daar gelijk. Daar komt Sietse aan. De mat wat bij en dan griep er mis. Hij kan wel omweg. Maar giet scheen. Ja. Ja, hij griep er volgens mij net helemaal mis. Maar hij gliedde wel wat naar beneden. Dat is goed jongen. En dan, dan wist wel echt het terug te paard even kwijt. Dat is wel jammer. Heb ik nog vreespauze haast nog net? We hebben haast nog vreespauze. Ja. En dus koffiepauze voor de commentatoren. Altijd leuk. Ik heb een koekje, hè? Jet erbij. En ik voor de meesten hier, die hier taskoren binnen. Ja, maar toch, ik vond het best wel vlot gaan van jouw rondes. Of, Zeker. Toch? Er was lekker terugsprongen. Het is 3 uur. Ja. En we zijn een uur ondergang. En we zien gewoon Michiel Zielstra warm erin bij de eerste scones. Ja. Die moet nog wel een watje, want Erwin Timmeraar is mannen springen. Ja, we toch nog even. En nog even een pauze dus. Erwin zucht ik even achterom naar Michiel van wat dienst ook. Even iets van miscommunicatie. Ik denk dat Michiel al dacht dat het kleer hier. Michiel Zielstra, een toptalent. En dat is heel erg sneu voor die jongen, want er zit nog een oortoptalent in die hele seniorenklasse, Germ Terpstra. Beide binnen goede vrienden van elkaar. Ja. Jorrit Boustra dan, de Lietse onderin dus. Heel mooi de scores. Die had een steek uit zijn oren inhalen, want die wil beter uitkomen. En dus zou zijn coach Wim Terpstra achter hem. We doen gewoon de held eens een keer, want dan kan het ik minder rap misgaan. Toen kregen we een lietsbietje, de lachers op de hand. Maar het werkt als een trein. Want hij springt heel vier. Klassementsleider bij de maalje, of bij de jongens, excuus. Het zag je het shirt, pompenblaren shirt en dan gaat er weer. Jorrit Boustra. Ja. Oeh, ja, hij helpt het. Ja, Ja, hij check. gaat verloren. Jorrit Boustra. Ja, wauw. Ja, dit is een iPad, hè. Dit is een iPad. Oer Zeker de weten. jongetje 22 in, want hij loopt baltje op. Ja, dit is een nieuw record van hem. Want het jontje 51 als record. Ja, als het mij vreemd is het een per. Is Zeker hij weten. daar ook in, hè? Ja, dat is wel heel mooi. We beginnen terug bij de Famkes. Dat nou sprong. Ja, dit is het. Nee, die tot er. Nee, de Famkes die hebben het echt hartstikke goed hier. En dan zijn we gelijk terug naar de maalje, want het hier de cameraman goed zien, die zit er al in, hè? Ja, Jorrit Boustra een nieuw PR, een rondje meter, 0,70. Ja, heb je knap in. Dat is jongen, hè? Net normaal. Krijgt applaus. Erwin Timmerarens. En Ja. wat kent die? Dat is- Voor de Hollanders. Ja, als hij nou wel 4 giet, dan. Oeh. Hij houdt op. Ja, dit. Als de Friesen dan wat wollen, die senioren, dan moet ze het nou doen. Want die senioren heb ik nog net zo vol, hoor. En die ligt hier op naam van Brent Monsma op 19,60 meter. Wat betekent dat Jorrit een nieuwe schansenrecord heeft gesprongen? Leuk, de commentator die meldt dat ik nog even, maar Jorrit Boustra springt direct nog een scoresrecord op zijn eigen accommodatie. Ja, omdat nou met zo'n wedstrijd. Dat is die op naam van Brent Monsma. En die is er nou on. Jongetje, 79, dat is keurig Ja, prachtig. voor derde. Ja, Daar leuk. terug stiet Nederland bij de jongens ik voor. Keurig afstand. Nederland. Of Friesland, nou zou ik het wel Ja, vergeten. dat krijg ik, hè? Friesland stiet bij de jongens voor. Excuus. Ja, dit is mooi. Ja, alleen die senioren, hè? Daarmee was een. Ja, want daar stiet Nederland dan wel voor. Ja. Het is ook ingewikkeld, hè? Maar dat hindert ik weer helemaal niks, want het gaat om het vol slaan, hè. Dus alles waar ik erop telt. Gaan we dan dus ook weer boven bij de andere schansen beginnen bovenaan de lijst. Elze Velderman en Frederik Kramer. Naast Friesen staat er staan voor op de schans. Frederik Kramer stiet Bigelies Kleer. Komen we haast even op. We gaan eerst naar Thomas Meijer. De jongens van Friesland staan voor met de afstand van En wat kent Thomas Meijer? Die het steen in de 16 meter, dus dat is net heel denderend. Een PR van in de 18, dus dat zou verder kennen. Daar gaat er. Thomas Meijer die Oh, Springt nee, joh. net goed. aan de overkant in van 16 meter
Nee, die zit ik net lekker in de wedstrijd. Dat is gunstig voor Friesland dan weer. Ja, Zeker omdat Jorrit Boustra daar krijgt een hele goede afstand zetten had. ja, en nou ik denk alle eigen op Frederik Kramer, hè, want die het is wel belangrijk dat hij nou wat del zetten gaat. 3 keer wierd. Ja, dit is dus echt dat kist eigenlijk met maatjes. Hoe zei ze van dit mutslag je nou? Echte Philip-familie, de Kramers. Ja, en dat vind ik dus altijd, als dus wie het is, dan vind ik het dus lastiger om, want ja, het hem waarschijnlijk steeds weer omzetten, maar toch helpt het net. Om dan niet te schatten. Nou, toch misschien maar op 7 dan? Ja, nou ja, daar heb ik niks aan. Hij moet wel eigenlijk wat del zetten. Ja. Dus ik denk hij zal hem nog 23 weer omzetten hebben, ja. 37 centimeter. Geen verbetering voor haar. Het is time, het is ouwatje en de gieter. Nou, Frederik, dit is wat jij, jongen. Dan komen de 12 nee. Oh, nee. Dus juist het al gebeuren. Frederik Kramer gaat wierd. En bij de Famkes Nee. is het ik net denderend. Zie je het ik, die in silo? Frederik? Ik zie het op 12 liter ja. letten. Nee, maar hij houdt gelijk in eigenlijk. Ik zeg op de helft, zie dat hij het net helemaal hoort. Ja, dit is wel een beetje dat ik denk... Tja, en Frederik is dus zo'n persoon, die springt dus altijd maar dezelfde techniek. Die kan net even in eens wat leger, die springen of wat hutten draven. En ja, nou is dus nou binnen de omstandigheden net goed en dan helpt het ik net, zeg maar. Je moet onpassen kennen. Nou, weet ik net. Het is ik wil eens een voordeel dat hij gewoon altijd heel constant springt. Dus ik wil altijd wel, ik wil wat een scheef springen. Dan klom ik weer wat scheef en dan verprutste ik mijn eigen sprong. Ik wil eens. Dat zal hij net zo koud dan. Maar ja, nou is hij dus net de persoon die zei ik doe de topper hou en ik doe hem even wat dichterbij. Ja, dat is zo'n ijsbrand of Allen bijvoorbeeld, die kennen dat wel makkelijker bijvoorbeeld. Ja, ik weet net wat er is. Die loop komt gewoon net lekker uit. Ja, want hij houdt in zo, dus voor de dag. Ja. Maar dat is omdat hij dan zelf shot van... Ja, dat kan. Ja, of hij feelt dat hij net uitkomt, of hij denkt dat hij dat feelt, dat je just ik gauw. Maar het is juist dat hij eigenlijk wat rug erop liet draven en wat achteroer hing het. En in combinatie met zijn insprong is dat dan finesse, want dan mist hij eigenlijk de gang naar voren. En geen is geen, hè? Je kan net heel wat zeggen, ik doe het op naai. Nou, het gebeurt een enkele keer nog los. Dit seizoen als net, maar we hebben wel springers aan. Die sprong wel naast de stok het wetter. Als die iemand in die kopje 16 loopt, dat is niks. Nee, het is wel een aantal leppers, hè. Dat krijgt er ik echt haast net uit. Maar het Helmut zei ik moest voor het seizoen altijd 100 sprong nooit zien. En dan vertrouwde ik op mijn loop en dan kon ik pas gaan. Ja? Ja. Hielke Brouwer van Weesem, thuis kans. Maar dat maakt het net vol uit. Thuis wetter, dat is het. staan op een afstand van 17,80 meter is de eerste. Hij heeft nou 2 keer wiertsprong, 1 keer buiten de sector en een afstand van 80 deels. Dus die tellen we vol mooi voor bij de... Mooi Want die afstand. zo de drompelafstand in. Ja, als je dit doet, ik nog gevaarlijk. Oh nee. Daniel Wettering. Het ziet er even spannend uit. Ja, als je weer eens naar Rut Rijneveld die hebt. Oh ja, die zit er nou ook heel dreigend in de stok. En die liet een hele vierde sprong uitzien. Ja, ze komt nog net voorbij Janne Galema. Maar dit ziet er volle beter uit dan wat zij die net in ieder geval. Ja, die doet goede zaken van Holland natuurlijk. Ja. Dat zal het denk ik nog niet zijn, maar... Ja, richting haar persoonlijk record. Van Tretjen 88, maar dat zal dit dan net wijzen. Nee, wel weer wat centimeters van Holland erbij. Wat er voor haar hier op de borden gaat komen. Ja, want het balletje ligt op een 14,3 meter van Janne Galema. En daar komt het toch wel aardig bij in de buurt. Misschien wel trouwens, want het baltje van Janne Galema inderdaad. Maar op 14 draaien. Ja, ik denk het krijgt net, maar... Je weet het maar nooit. Dat houden we in de gaten. En de afstand van Rut Rijneveld, 13 meter en 65 centimeter. Tretjen 64. Helaas net geen persoonlijk komen. En dus geen PR. Bijgedragen vandaag hier hoor. Voor Kamp Holland. Als iedereen een centimeter 20 onder zijn persoonlijke record springt, dan denk ik dat er een heel eind gaat komen. Komt er nou bij de jongens een sprong van Joep Verklaai. 36, 11 meter 64. Daarna 12 Die het eerste 16 meter sprong, 16.01. Daar word ik net heel erg warm van. Zeker net dat Jorrit Boustra in een jongetje meter haast die. Dan moet dit toch wel wat beter. En slagen dat ik voor Joep Verklaai. En ik ben heel benieuwd wat hij nu nog gaat
Hij gebruikt de wonderspray. Maar er is geen garantje voor een daadwerkelijk wonder. Maar het zou wel heerlijk wezen voor ons. Voor het publiek hier. Joep Verklaai. Opladen. Huppelje. En de gieter. De passen. De stok in. Ja. Ziet er keurig uit. Hij gaat terug. Hij gaat naar de top. Oh, hij greep Hij mis. greep mis. Op het einde. Oh, dat scheelde Dan is nooit. het zo'n goede sprong en dan gaat het op het einde mis. Ja, met de kanjer echt in millisecondes. Hè. Dat is juist even naar het zandbed en dan weer naar de stok. Greep ze me mis, ja. Echt alles met kloppen, hè? Ja, Zo trainen je mee, toch? ja al die stikjes, ja, vaak traint die stikjes en dan met in een topsprong met alles kloppen natuurlijk. Ja, Rutger, die had ik nog net zo'n geweldig sprong, maar nee, het helpt er net. Ik kan niet meer hoe Het ziet er wel mooi uit. Oh, jammer hè. Het ziet er spectaculair en mooi uit, maar het is net helemaal de Ja, bedoeling. maar wij missen hier wel echt meters mooi hè, met deze jongens. Oh, zeg hier bij de Famkes. Hieke Vogel. Ja, die koenenbroeken Hieke. Dat is mooi. Op een afstand van 40 meter drie van Janna. Ja, en dat is richting HPR, Rick. Nou, zij pakt de meters mooi, zeker weten. Voor een afstand staan van 12,35 meter. Maar het lijkt of ze daar nu wel 2 meters bij oppakt. Ja, dit is leuk. Het compenseert de senioren met wat, hè? Sprong 2 keer wierd. En dus is dit noffelijk. Hier 12,34 staan. Dat is het nog net niet. Ze komt op een afstand van 40,35 meter. Nou, shit. Nou, dat gaat flink omhoog. Ja, heel mooi. 14,34. Precies 2 meter erbij gepakt ten opzichte 2 van haar meter eerste erbij. sprong. Dat kan helpen. Ja, Jaco de Groot die zet zijn stokken weer. Maar nou ben ik dus benijd, want de Reiner Haastra die gaat nou zien wat hij dwang kan maar die druk. Dat mat wel echt, want die had 2 wiertsprongen en die had 33. Dus Ja. dat is echt net goed genoeg. Ja, ik denk dat dit lastig wordt van hem. Maar we zullen het zien. Verstaan op 0. Ja, dat heeft hij nodig. Dat klopt, ja. Maar we zullen het zien. Concentratie. Kom op, jongen. Jacob de Groot bij de senioren. Komt dus juist op de 18 meter en 84 centimeter. En dan is het dus eigenlijk... Reiner Haastra, het is een beetje vertwijfelend wat ik net zit, hè, maar het is even... Zorgen dat hij een beetje Nog wel verder kunnen gaan. 22 meter is dit jaar ook al op ziek het, lijkt het zo zitten. op de derde terrasstraat. Ja, hij zit wat masje loopt. Ja, hij zit inderdaad met een hand in de zijkant en dan weer... Nou, nou hij staat 0. Nou, en nou trotdraven. Rennen, Ja, dit is beter. Dit is beter. keurig, omheen, Nee, Viesterhoek. te rap. Te rap hoor. Nou ja, hij springt er wel iets bij, Zeker toch? Hij springt er inderdaad iets bij, want hij ziet op 33. Nou, daar is hij wel omheen, hè. Ja, gelukkig maar. Maar het is net dat ik denk van, nou, Nee. Maar ja, beter dan voor jou gewierd. Dat heb ik als jongen. dat is zeker zo. Ik waardeer het optimisme, vind ik mooi. Daar gaat Jaco de Groot. Zit er Jaco, net wat lekker kan in, die? hè? Zit er net Nee, lekker nee, in. nee. Oei, oei, oei. Dit willen we net van hem vent. Het net een soort channel nieuw, want die had als maximum 18,76. Ja, En hij is Nederlands recordhouder met 22,21. daarbij had hij natuurlijk ook wel wat een minder klassement dat hij nou wel springt. Ja, klopt. Hij zit er net goed in. Maar toch, Ja, of springt hij minder, dat weet ik net precies. het is net om naar huis te schreeuwen. En hij kent het wel, dat is duidelijk wezen. 40 titels, 22-21, Nederlands record. En er kwam jarenlang geen Fries bij in de buurt. Want Germ Terpstra wie dit seizoen de eerste Fries die toen 22 meter sprong. Die dat daarna ik voet dadelijk strijd keer. 2 keer in één wedstrijd bij het Heidenskip. Maar is nog net bij dat record. Want dat staat op 22,5 van Germ. Zijn persoonlijk record dus, Fries record. En het Nederlands record is 10 centimeter verder. Maar waar weet, zou het toch mooi wezen? Dat we Joet Safi komen. Kleine tussenstand daar weer bij de meisjescategorie gaan we Friese meisjes. Ik weet net dat hij dat hier wil springen kan, hè? Ik vreeg meer gauw. Op deze score. Maar ik krijg een hele positieve analist naast me. Ja, nee, Dus we horen dat positivisme erin. zeker. Nou, We gaan terug. alles richting de 22 is perfect.
Johan Nap. Nee, die maakt er ik wel wat pad van. Te wetter. Als ik dat zeg maar. Ja, dat mooiste ook sissen, want dan had je vol slang gelijk in. Want het is de tweede wiertsprong. En zijn vierste is 15:24. Dus Ja. hij telt wel mooi, want hij zoekt de drompel in. Maar hoe hij in de wedstrijd zit, dacht ik niet meer. Het is net je van het. Nee. We gaan gelijk terug naar Rutger Piersma. Maar ze verstaan het al net, nou als wij dat zeggen. Dat klopt als een bus. Maar het is wel altijd om te denken trouwens. Want ik had ooit een keer in de Achterhoek dienen en toen werd ik wel begrepen. Oh, haha, jammer. Dat is even een tip. Nou, bedankt. Privé. Ja, Rutger Piersma. kom op man. Santje jongen de vijfde, daar met even wat bij. Frederik had ik niks sprongen. Kom op, en nou terug de spoor. Ja, dit is mooi, dit is mooi. Ja, hè. Nou, dit mocht ik wel even, hè? Ja, maar dit is keurig. Rutger Piersma. Ja. Die springt nooit Baltsta. Ja, de roer in, hè, Dick. Wat op 18,76 luidt. Dus die gaat naar een jongetje meter. Hè. Dat is mooi. De eerste afstand overnemen. Rutger die wordt mooi inderdaad de nummer 1 van het klassement. Maar dat maakt het dus nogmaals niks uit. Nee. Het gaat echt om de wedstrijd tussen Friesland en Ja. Holland. Wel even weer een meterke erbij. Nou, Dat is die, toch leuk Ja, om mooi te nemen. Dat je toch even het eerste binnen doet. Rutger noteren een afstand van 19 meter. en ik natuurlijk een meter van Friesland. Shirt. Oh ja, ik moet nog niks in, hè, hoe tussen staan. Een jongetje 26 voor Rutger. De tussenstand nemen we haast inderdaad mooi. Oh, je hebt een hele dikke wiersprong. Dat ging ik goed. Mooie punt en moet loslaten. Zo, dat Nina van der Vliet, dat liep wel of hier die de stak verkeerd staan. Zo snel doen ze achteruit. Ja, wat hebben we, dat weet ik niet. Maar klaar. Ja, heerlijk halen maar dan. En dan dus kijken bij de meiscategorie naar Julia. Die is die te tredden, hè? Hopelijk kunnen we daar nog wel een beetje op. Santje 5, ja, op zich best. Die zit wel goed in de wedstrijd, maar die moet er echt nog even wat bij springen. Bij de jongenscategorie gaan we kijken naar de Hidde Galema. En op de rechterstand staat Sander van Vliet zijn stok te zetten. Ja, we gaan naar de middelste skans. Hidde Galema. De vierde afstand. Krijgt er even een flinke pep talk Ja, van zijn coach Haastra. Zou dan lekker zijn als we misschien ook nog wel een beetje. Even een laatste woorden. Misschien wel mooi. Eerst gaan we kijken naar Misschien helpt het. want in zijn eerste sprong een afstand van 17 meter en 75. Hidde Galema, daar gaat er. ja, mooi, hij zit er keurig in. Ja, just gelijk dat hij de stak in pakt. Ja, en daar gaat hij. Richting die top. Ja, een mooi sprong, hè? Ja. Bijna 18 meter. Ja, dat is heel knap. Want hij had natuurlijk wel een heel 4 PR, maar hij ziet gewoon ik wel heel lekker in de wedstrijd. En dat is leuk dat het er dan uitkomt. Ja, weer een halve meter erbij voor Friesland, die hebben we graag. PR van jongetje 23. Stiet erop. Ja, het hij dit seizoen sprong, dus hij zit... Ja, dit gaat goed. Friesland stiet er nou daarvoor, maar ik kom er haast nog waarom. Het is nou Natuurlijk een afstand van 17 meter. Sander van Vliet. Heeft u dus weer een mooie... Ja, die kennen zijn wel... Stiet op Santje 83. En sprong krijgt wie het. Wat kan hij in zijn laatste sprong? Daar komt de oor in. Hij klimt terug en hij let los. Nee. En dan gaan we gelijk dat terug ben, bij de Famkes. Daar komt de volgende sprong Ja, om. oh, wat doet zij? Julia van der Klaai. 2 keer 12, 10 meter. Oh, Zwakke wiet. dat zeer dreigend triep, maar Toch ging het mis. ja, dat kon we van oh, jij net zo goed zien wat dat weer. Ja, nou mist al wel belangrijke meters, hè, van Sander en van Julia. Uit de eerste ronde. En ik denk dat hij van wakker weet dat hij ook wel had gehoopt om wat verder te komen. Maar hij zal hiermee de wedstrijd moeten besluiten. Ja, het is gelijk terugrekenen. Dat is het eerste wat Klaske doet. Natuurlijk wat betreft een wiertsprong en wat betreft een vierde sprong. En dat is eigenlijk wat elke hier doet op de skansen. Wij houden over zelfs op de hichte qua tussenstand. Komen we Asen even op. Want dan is de eerste ronde volslaan weer. En dan bij de meisjes gaan we kijken naar de Bij de senioren in de eerste groep en de Famkes en de jongens. 14 meter en 3 centimeter. En dan komen de vrouwen. We gaan terug naar de middelste skans. We gaan terug naar Mark Boer. Afstand van de dag bij de meisjescategorie. En wat kent die? Maar eerst gaan we kijken op de middelschans naar Mark Boer.
Dat is wel een die ik nog wat meters zwaar ken. Van de Philiap-vereniging Zegveld. Wat kan hij hier laten zien? Dus onze kom van 7,71 meter. Dus De gieter. Nee. Het is net denderend. hij zit op zich Nee. wel in de stok, maar het gaat Hij komt er steeds wat gek uit, hè? dus ook voor hem geen verbetering. 16,61 meter. We moeten er niet eens heel snel eruit, maar dan... Is het, ik zeg dat het begin van het seizoen minder liefst als online? Dat is er even inkomen mast. Dat luidt het denk ik aan hoe vol dat traint is. Ik denk dat er een heel soort binnen die trainen een licht beetje en die met het rechte inkomen inderdaad. Maar De sector helaas. bijvoorbeeld een Germ Terpstra die heeft van het winter heel veel traind. En die wie eigenlijk vrij gauw wel op de piek. Maar ja, die krijgt dan wel echt wat lichamelijke kwaaltjes. Nou, dat weer wel meer. Die echt voluit springen, dan is het wel intens. Maar Dan begint het te veel in onderreg of in de... ja, ik heb natuurlijk nooit Safi sprongen, maar ja, dat is ook wel een beetje wat in techniek is. Maar wel de reg, ja, de voeten bijvoorbeeld. Of in de Belg. Zo Bart dat ik dan nog een in de Belg. Bart Helmholt, recordkampioen. Je giet Janne Galema. Ja, jullie zit er echt heel lekker in. Giet in naar PS springt, nee, maar het zit helemaal in de top. Ja, keurige wedstrijd het zei je, ja. Die lijn van 30 meter. Ja, echt heel leuk om te zien dit. In deze wedstrijd Iets krijgt naar de zijkant, dat is Kande. staan. Ja, wel echt een talentje, hè. Gedaan aan Dan gaan we verder. Ja, ketelaar. Sietse Ketelaar. Zet Ja, even nee, ja, iets met del. ik heel snel. Nee, dat is helemaal niks. gooit hem zelf. Het Mooi. net de wedstrijd van zijn leven. Dat kunnen we stellen. Had in zijn tweede sprong Want een hij- afstand van 16,93 meter. Hij had Dit als is- eerste 16 meter 93. Ja, dit is net wat ik ken. Nee, hij baalt zelf ik als een stekker. Nee, Ik niks. snap het net, zo er. Ja, hij baalt er ik van. 38 centimeter. Ik snap het net. Verbetering voor hem. Ja, Is het daar nu de beurt dat is echt aan min. Jorrit Boustra, die met de Ja, dan hoef ik dus analist net te vragen hoe dit kan. verste afstand. Nee, Want die snapt het dan ik net. nee. Hij Zit hem draaft gewoon er in een nou- holle, hè, Nou, hij zoiets. draaft er nou wel goed trom. Hij ziet er nou ook wel wat leeg in. Natuurlijk we nog een afstand van 12 meter. Ja, het moet inderdaad was het ook zo. Is er met de meerdere dingen kloppen. Want anders dan Een afstand van kan je het wel zeker. 20 meter precies. Jorrit Boustra, die dus een PR sprong. Jongetje 79. Ja, die zit er lekker in, hè? Die zit er heerlijk in deze wedstrijd. Ze zijn een goede afstand. Mooie reeks zet die ik Nou, sprong. dan gaan we vragen voor een 20 meter. Het zou bizar wezen voor Jorrit, maar het kan wel. Want Zo- hij zit er heel goed in. Maar die liet zijn oren in van hem. Dat is mooi om te zien. Ja, vlot klimmen, hè? Die kwad oren in, daar komt er weer. Het is echt maar een paar passen, een stuk als 10 en dan is hij er al. Dan gaat hij. hij Maar maakt hij gaat nou nou te heel rap. gauw. Vlucht te gaan. Hij gaat nou te rap. Jorrit zal super tevreden zijn met een nieuw PR. Maar hij valt, ik haast omheen, hè? Zo snel klimmen ze. 79. Ja. Hij valt omheeg. Prachtige vakterm altijd. Die zal zeker niet ontevreden zijn. Het vierleppen is de enige sport waar je omheeg vallen kennen. Ja, nou, sommige leppers. Prachtig vind ik dat altijd. Het is toch ongelooflijk als dat juist gewoon krijgt of kost het helemaal geen moeite. Zak klimmekes, machtig. Ja, Sanne Hogeboom, dat is nog wel iemand die 4 springen kent. Ja. Ja, leuk hè. Ze komt hier in de buurt van het bootje. Ja, dat is mij ik en dat budget. 14,35 meter. Die loopt op 14,34. Ja, daar, zij springt er hier zeker weer wat bij. Ongeveer, nou, het zal wel 60, 70 centimeter. Dat is natuurlijk net genoeg om alles te compenseren. Maar Erwin ja, Timmerarens. hij is nergens, ja. Ik weet net, Jaco en Erwin, die... weet het lizard daar. Dat compenseert u zijn Freek Kramer weer een beetje. En ziet ze ketelaar. Toch? Ja. Ja, maar je natuurlijk lever alleen maar 4 sprong. Maar, ja. Erwin Timmerarens het als eerste zondje in 38. 2 keer wierd en nou dus weer een beetje, nou net hoe de centimeter in het denk ik. Maar het budget dus, dat hij ik net tuzoen had Joet, want hij had een PR van 21,83. Dus het is inderdaad de Hollanders net in farm, dat zou je Klasko. Nou is het Wossa dat er nog wel wat geweld aankomt in de tweede groep. Want er zit Bigelies Reinier Overbeek bij en die sprong voor hier het eerste. Ik heb toch het idee dat we terug in, want de nieuwe groep zit al op de secondes en die zetten zelfs een stap al. Maar toch? Of, Dat klopt ja, we krijgen nog wel Thomas Meijer in de midden. Die mooi nog. nou, misschien zet ze alleen even, zet ze hem even voor Maar de ik zit stand. inderdaad op de eerste seconde Bigelies Boa West het ook al eerst in. En het is toch hier van de tweede ronde. Dus ik denk dat Klaas Kungeliek had.
Nou, het zoek En dat te kennen betekent, dat ze hem vast ja, even daalt. Het is een keer over fjouwen, dus we gaan oorloeren die in de eerste ronde. En dan zo de tweede ronde dat ik dwaan matte. Dus dan kom je op 4 voer uit. Springen vanuit de Hollandse kant met het leidershirt aan. 16 meter en 31. Daar gaan we. Mooi Thomas Meijer. Wat kan die? Ja, en de strijd bij de jongens. Ik denk dat we nu al redelijk verloren hebben. Daar staan de surprise jongens nu met 7 meter en 2 verschil aan kop. De meisjes Ken hij horen vanuit Friesland met een verschil van 3 meter 62. toch terug? En de senioren, daar is nu het verschil na de eerste groep 1 meter en 30 centimeter. Wat in totaal Thomas Meijer die neemt echt 13 oor in. Dat is al een paar keer opvallen. dat Friesland voor staat ten opzichte van Holland. En hier gaan we kijken naar Thomas. Dat is het voordeel dat je focus hebt. Het nadeel is dat alle eigen op je rug te staan. Hij compenseert wel. Maar het is net iets om bang van te worden. Daarmee is de eerste ronde volslaan klaar. Dan ken ik jou als tussen staan, Jan, dat Friesland 10 meter voorsprong had. En dat komt benamen omdat bij de jongens en de famkes verder sprong is. Dan kunnen we een tussenstand geven Want van de eerste ronde. En de jongens hebben 100 meter verder sprong als de categorie van de meisjes kunnen we dat op de Hollanders. En de famkes hebben 4 meter verder sprong. Friesland. Bij de senioren is het correct om. Het scheelt 1,30 meter in het voordeel van de Nederlanders. De afstand van 16 meter. Sonja had ze, daar is wel wat te hel in. Maar we krijgen nu eerst de famkes. Of de vrouw, excuus. Brengt tot de totale voorsprong voor Friesland van 6 En ik ben benieuwd wat Mare Dijkstra kan. Dan kijken we naar de senioren en daar staan Mare Dijkstra die het is echt vlienier begonnen is met een comeback. en 30 centimeter. Maar de En dat senioren naar zijn behoren docht. Gaan we Daar eerst gaat ze. kijken naar de eerste groep van Mare Dijkstra. Zit meteen lekker Ziet er heel goed uit, zit de rug in en gaat ik voor de nou eens goed terug toe. Nou, Jojere de Allees uit de stop. had een PR van 15,53. Meisjes ligt dus Ongeveer een Manelien Del zetten in Driels. De wie ze uit de schroeven mooi. Altijd zijn we het enthousiasme zelf. daar gaat Mare toch wel Heel tevreden altijd. mooi overheen. Had er echt wil om, de sport. En daar begint het mooi. Ja, nou, Had je het leuk vinden? Klappen ze Dalenwaard en die heeft maar hier zeker uitgedeeld. Dus de Hollandse dames, die weten wat er moet gebeuren. Zat de speakers uit, de eerste klap is een daalder waard. Nou is jouw 33-jarige verslagjouwer net uit het daalder tijdperk. Maar toch, de strekking is duidelijk. Nog een beetje verschil in kunnen maken. En ik logisch. Wichtig, we gaan terug naar misschien de eerste of de tweede kans. Het is even een houdje waar van de twee jaren gaat. Ik Mare noteren we een denk de eerste boven Wester. 83. Ziet het er Maar de cameraman had een mooi sa pakt ze daar meteen al bijna. op beide. Een beetje in de gok. Ja, ik ga goed gakt. Boven Wester. Wat kan die? Had een PR van 20, 20. Klimt wel heel rap oer. Prima eerste sprong. En ik van de eerste sprong prima, maar net heel denderend. En dan gaan we gelijk maar even terug naar Riemer Sielstra. Dat is het broertje van Michiel. Dat is een van de grootste talenten, Michiel. Zijn broertje, Riemer. Zit op een skip en springt de strodde weekend net in het weekend wol. Zoals nou, daar gaat er. Riemer Sielstra. Een jongetje 40 steen ik wel heel rap. Dat is schande. Maar een mooie sprong om mee te beginnen. We hebben tenslotte 4 sprongen. Nou, dan hebben we de eerste sprongen staan. in deze wedstrijd. Mare Dijkstra die hier 14,82. Ja, ik zie iedereen erop inderdaad. Dat is inderdaad een prima Even sprong. mis, maar Boa Westert 16,52. Hebben we dat ik staan. Dus dat is prima voor een eerste. En ik denk dat Isbrand ik een beetje de tactiek ongepast heeft. Isbrand Galema. Even een beetje meer op safe. En dat werkt het nou op. ja, Mare die springt van Marit, hè? Marit van der Wal. Nou, dat zit goed. Ja, Marit van der Wal is in het bij. Dat is schande voor Friesland. Ja, Dat je een kanon hebt, dan is het Marit wel. En dat is eigenlijk wel wat we van hem redelijk gebruikelijk zijn. ja. De Fabienne Overbeek. Zo zit ze. Als het een kanon is, zei ik echt wel iemand die heel vier springen kan. Nou, dat ging ik echt heel makkelijk.
Ja, het ik wel echt een per van haast 100 meter. 16,23, ja. Zo vier ben ik nooit wist. Als het mannetje een beetje goed ligt. Nee, maar wel mooi 16 meter de twaakamboen. Dus 82. dat is keurig. Ja. Voor die. Als dan Fabienne hier noteert. En daarmee wil ik zeggen dat het net heel volle uitmaakt. Dat het hele 4 meters worden. Het worden de meeste meters, denk je het om? Ja, zo is het wel, ja. Maar deze ronde kan het wel beslissen, denk ik. Om de wedstrijd mee te beginnen. Een goede springers bij hier. Dan gaan we kijken op de middelslag naar Martin den Boer. Want we gaan hij hier laten zien. Regerend Nederlands kampioen in de jongenscategorie. Toch een hele verrassend. Ik heb het terug naar de middelste kans. Komt toen een keer Martin den Boer. dus 18,65 Ja. meter. Oh nee, we springen nog direct even niet meer horen. Thomas van Midden. Maar die tocht, die zal wel denk ik Die wel mist net een weer. slag. Maar hij weet in ieder geval hoe ver de stok op moet staan. Ja, dat is schande. Thomas van Midden. Ja, heerlijke Dan gaan we derde haasten terug naar Michiel Zielstra. schat zal dit Ja, de liefde van Tessa Kramer. En dan krijgen we een aardige en ongeldig verklaard, maar hij weet in ieder geval waar klap om grote namen. Michiel Zielstra, Rian Baas, Bouke de Jong, Hidde van Dam, Germ Terpstra, Reinier Overbeek. 52. Het venijn zit in de stut. Oh, Fabienne, 14,90. Fabienne van Overbeek. Ik dacht dat het haast verder weer, maar dat valt me eigenlijk nog Zo mooi. liep het wel, ja. Toch? Het ziet er echt het ziet heel, er echt vier vier uit. uit. Dat weet ik me niet eens. In de midden dan misschien. Ja. Martin den Boer. Of Sanne Boustra. Het is even nou wat zien waarvan het was. Ik denk dat het Sanne Boustra wordt, want Martin zegt op Sieden. Van wat is dat? Ja, Ja, want Sanne, Sanne die let niet meer op. Die zit al in de concentratie. Sanne springt. Oh, die hier een hele vlotte oor in. Ja, 3 slagen. Nou, dat is een mooi begin van haar. Die terug in het baltje. Maar ik zag wel dat de meter die nog steeds wel een rolbaan bij zich heeft. Dus 14,90 meter moet hij op bij de namenscategorie. De junioren dan, daar gaan we kijken naar Martin den Boer. Gaat nog even iets. Martin den Boer. Net heel bijzonder. Van de 15. Net heel denderend. We gaan even naar de eerste kans. Want daar is Michiel Zielstra dwaande. Mooi het del zetten van de pols. Stik naar voren daar. Even een ouwaatje. Daar Hij heeft de stok ik echt heel erg vier. heel vier het water in. Om mee te beginnen. En daarbij is het voordeel, hoe verder die stok, hoe verder je springen kennen. Zo simpel is het. Het nadeel is dat je dus gecontroleerd erin komen kennen. Dat wordt altijd een denkje. Want als er heel vier stiert, dan kun je dat moeilijker aanpassen. Dus juist de polshouder, ik maar zijn hele gewicht erop leunen. Martin den Boer, 15 meter 27. Is dat je wij? Hauke Zielstra erachter, coach. En daarmee wel 17. Michiel, wat ken die? Ja, leuk. Die zegt wat meer richt nou op het coachen, Auke. Die zou je springen nou even net. Michiel Zielstra. Het is 2 wedstrijden woen van de Tien. De oren 8 wien voor Germ Terpstra. Kijken wat voor bijdrage hij zal leveren aan Friesland. Hij kent het echt wel. Ja, Michiel Zielstra. Ja, Klem zit er goed lekker in, terug. ja. Zit er goed in. Komt in één keer rug toe. hoppatee. En dit is een prima sprong voor de eerste keer. Keurig dien. Ja, 21-62. Kijken naar de balk. Rustig bloeien, schreeuwt er in het zandbed. ja. Dat is ook wel logisch, dat mag ik doen. Michiel, die het werkelijk weer alles voor de sport oer had. Voetbalt ik bij Driels, IVC. Volleybal. Volleybal nog. En hij kon dit die kampioen worden in de tweede klasse. Mooi IVC. Of tot eerst promoveren naar de tweede klasse. Net slagen, want dat weer voor CVVO. Begint Demi erop. Grootherder daar. Niet echt ideaal. Ik ben lekker bezig, maar die met helaas wat te vlot. Komt wat vlak in de polstok en die moet daar toch wel aardig rap omheen klimmen. 80 centimeter. Heerlijk sprong van hem onderweg aan meedoen. Maar ik daar komt nog een flink geweld aan. Maar Sigrid Bokma, Hanneke Westert, Jorine Baas, Maar laten we hopen dat dit zeker Grutte mooie naam. de versie komt zal zijn. Brent Monsma dan. We over de 21 meter heen zullen gaan vanmiddag. Die dus zegt dat zijn kansrecord bij de jongens Joet voortging aan Jorrit Boustra. Dan hoop ik dat dat een beetje een fjork in de mol wakker heeft van ik wil nou ook even wat snel letten.
Het is je eigen kans. Ja, Brent zijn scansrecord is erom, ja. Dus ik hoop je dat hij nou denkt, ik wil Michel hitten. Want dat kan ik een motivator wezen. Brent Monsma. Er stond weer wat centimeters voor het Hollandse kamp. Laat het rustig gewoon. Ja, dat valt me op, Klaske. Er zijn een soort die echte tiert nemen. Ja. Daar komt hij. Ja, wat dat is, ja. Misschien is dat even nodig. Hij gliet een beetje voort. En hij kan deels herstellen, maar het is net Hij al liet de te laatste best. slag even in, hè. Waar de uitsprong in ieder geval. Ja, en dan gaan we eerst naar Rian Baas. Ik moest even trijken zien. Hij had vaak de pet op, maar hij had zijn hier erouw. Misschien wat meer stroomlijnd nou. Ik weet het net. Die leeft hier, die Helly Wallier. Ken ik helaas beamen. Ja, zij zat denk ik heel Maar al te pijnlijk. Ja. Er komt een keer een moment dat het mat. Maar waar weet, misschien helpt het juist inderdaad. Is hij wat gestroomlijnder. Rian Baas, het 22-0 draaien. Is dus ik een van de meesten die toen 22 meter sprong is. Een van de draaien, de gieter. Uit een mooie ren altijd, hè? Rian Baas. Hij oh. griet helemaal mis. Hij griet helemaal mis. Oei, oei, oei. Hij wil echt een hele mooie omloop, maar hij zat wel snel iets likken toch? Hij baalt. Ja, Dan gaan we naar Sigrid Bokma. ja wist dat. En maar zo'n sprong, oh ja, Sigrid eerst. Echte kampioenspringster, hè? Ken voeten de hoogste droog. Zie een dikke dribbel. Ik heb het al wel een keer de jongen behaan, maar nou liep het al aardig Is ik niet onwezen. al te best. Nee. Hij is wel echt een super ervaren springster, hè? Hij heeft al echt meer dan 70 keer wedstrijd gewonnen. Echte Philip-familie ik. Ja, Sietse Bokma. wel heel jong, ik echt in de top. Sietse zie je het net bij, want die draait net een heel best seizoen. Zie je een titelset zeker? Zie je Sigrid Wol. maar zij is ook in die de hol echt wel cool had. Die denkt van, oh, prima. Ja, Sarian, die skrek zich, daar baalt natuurlijk echt extra van, want hij had nou geen idee waar de stak moet. Hij weet net dat die oors snel hoe geen zoe, of dus deze sprong is echt gewoon, heb ik niet weer helemaal op najagen. Dus dit wil eigenlijk van niks. Ja, van niks, ja. En dat is eigenlijk juist het minste was het Havekest. Ja, dat denk ik wel. Nou, dan mis ik gewoon een sprong. Want is het onpas? Doet dat wel eens? Dienst dat altijd? Onpassen bij de eerste sprong? Dat staat van vierde of kwarter of Ja, heger? ik denk dat alle leppers dat doen. Ja, want juist dat is die startpunt. Dus als het heel snel hoe kiest, ja, dan wordt het al heel lastig van hoeveel dat ze nog verder. En ik vind dus ik als wier kies, hoeveel dat ze waarom. Dus als zo wist ik dat 3 of ik dat jou slagen, dan wist ik van oké, dan moet die 10 15 met die vierde. Ja, ik vind dat altijd makkelijker te zien. Ieder zijn eigen. En daar heeft Rian nou dus niks om. Nee. Al is het wel natuurlijk een springer, deze topleppers die springen al heel maximaal. Dus je weet wel een beetje wat ze kennen. Ja, nou, en hier zullen we de volgende sprong. Misha Nap. Ja. De broer van Noël. En ik weet broers en zussen, hè? Ik Dat net wel heel denderend. Nee. Leuk om wat te vermelden is nou dat Friesland niet werkelijk weer alle categorieën voorstiert. Maar nogmaals, dat wordt nog wat te rekenen. We zijn er nog lang net. Nee, maar hoe meer het uit erin, dan wordt het wel echt lastiger om het in te hellen. Ja, en Bouke de Jong is ik zo'n knaller, hè. Die is ja, heel laat begonnen met 4 leppen. De gieter van Paraguay, Bouke de Jong. Iets kennen. Ho, ik haast op het stokje. Het stokje dat nekt je een paar keer. Minder laken trikkelen. Ja, Suzanne Mulder. Ik een fanatieke klimster. Jouw slagen moet ik nog wel heel snel. Bouke de Jong die is tweede in het klassement. Op zijn 21ste begonnen, hè. Hij toch gewoon, ik wil wel 4 leppen. Zo mooi. Is echt een die het echt in de grote wedstrijd hem zelf lid. Dat vind ik altijd wel mooi om te zien. Die mag je altijd mooi rekenen. Ik had er een wereldleer seizoen. Hij kan zomaar in één keer Fries kampioen worden. Zo'n jongen is dat. Hetzelfde wat Rutger Piesmijk een beetje had. En Naat Bransma in zijn hoogtijdagen ik. Ja, kampioenspringers, hè. Kampioenspringers. Dat is het klasje dat mooi zaait. Dan gaan we terug naar Auke Jan Jildeda. Die bij de junioren springen mooi.
De verste afstand tot nu toe bij de damescategorie. Ja, in derde zetten Hanneke ik haar polstok. Ik natuurlijk een persoon die nooit maar het een heel 4 PR had. Centimeter 63. Die ik al vrij jong dat zij op de scan al echt voor record sprong en een goed mooi ding. Dus ben ik echt benieuwd hoe zij erin zit. Er zijn natuurlijk wat andere prioriteiten, studeren, gamers, nou ja, wist je hoe het gaat. Hanneke kan dit wel tot al 10 jaar tot 16 meter en 43 centimeter. Ja, dat nekt de sport soms wat, hè? Ja. Het is net dat je de bal hem of je kennen. Nee, absoluut net. Gaan we even kijken wie er als eerste gaat springen. Is het Audrey Mochten jou dat u stinken, het is geen voetballersalaris. Dan gaan we denk ik Nee. eerst kijken naar Audrey Jilda. Bloed jammer, ja. Maar kietsen is beter kietsen. Dus Ja, dat klopt, hè. Daar is meer hulp mee te Ja. zien. Dat is zeker weer. ja, dat komt gewoon ik net echt van de groen. Maar is het is ik zo mooi als wat. Auke Jan Jilde daar kan Ja, goed omheen keurig, komen. Griept op het lijst nog even mis. En gooit hem met een mooie uitsprong uit de stok. Maar zit wel op 20, 80, 88 als PR. Dat zal er nou lang net omkomen. Nou, hier zullen we naar Hanneke Westert. Hanneke. Fanatieke oren. Ik ken ja, 4 Lietse slagjes mooi. Ik zie Lietse slagjes Moest allemaal nog wat omdat zij daar echt nog wel wat uithouwen kan. Dat ze wat langere slagen maakt, dan Ik denk dat het wel lastig stokzetten is zo met die. ja, komt ze wel wat verder op een gegeven moment. Hoi, de stok weer wat beter onder controle, maar dit is zeker een mooi begin. Dan op de A-schans voor de Cal Holland. Hidde Ja. van Dam. Hidde van Dam. Wat kan die? Die kan aardig de... Alleen nog een nieuw PR met Oh, zie ik hier de meesten nog juichen. Ik denk dat is Ja. wel heel voorbarig, maar hij houdt wat in. Het vorige week echt verbazingwekkend 4 sprong, 21 zondag. Staan hier niet eens denkt van hé, waar komt hij in eens uit? Noteren een afstand van Zien 7 PR ik. precies en neemt erbij de leiding. Het winnen toch echt wel, het gaat toch wel echt richting de 22. En ja, daar zijn we natuurlijk wel Jirnlien. Ja, zo doen ze de 22 met helje, maar Ja, hoe 22 meter sprutsen. Die jongen daar in het klassement. Leaderstrijd, pompenblad shirt op de eerste scones. Is nog net onbar dus. Maar dat is Germ Terpstra. En dat is een, die kent dat. klein mannetje. dus wist ik dat hij een brace om had op zijn elleboog. Ik kan me zo vaststellen dat het bij hem ik echt heel erg op zijn oorhechtingen onkomt. Die klappen natuurlijk, die maakt het maar insprong. En de just een sticker op plakken. Waarom is dat? Ja, dat is de inspringhichte waar hij graag een touw. Op een gegeven moment is er weer nog even een oorsprong trouwens. Heel even gauw nog een sprong mooi van Wessel Schenk. Nou, maakt het natuurlijk een mooie sprong, zeker. En dan gaan we naar de vrouw, de famkes, de vrouw. Ja. Ja, als hij erin springt wel een mooi tape. Dan wist, ja, als hij hem te heeg of te leeg pakt, dan zorgt er natuurlijk voor dat hij stok langzamer of vlugger naar de horizon gaat. En als hij 22 meter springen wordt, ja, dan moet alles echt wel perfect in. Op de middelschans zullen we kijken naar Siets Left. Dus dat is ik die focuspunt. De beurt aan Gerrit Terpstra en bij de Wist naar Tammust. voor de kijkers links gaan we Ja, dat is een mooi beeld, want achter Germ Terpstra springen de vrouwen vanzelf zeggen. Ja, Jorine Baas Jorine Baas. Wat kan die? is ik hier die echt wel 4 de beste is van de Hollandse dames, nou momenteel. 67 centimeter. Dus ik Weer net, van die machtige slagen in de oren in. En dan omheeg. Ja, keurig. Ja, laten we even zien. Ja, hoppakee. Van het tonnetje van de meisjes. schiet wel wat gek in de polstak, een beetje vlak en kwam net er net zo makkelijk omheen. Maar En dan gaan de eigenaarskans in. Prima sprong of zo de wedstrijd. Want daar stiert het Philippe kanon van dit seizoen klaar. Hij houdt van druk, zei er een keer. Dus ik moet dat gerust zeggen. ook druk. Dat is inderdaad, hij kan echt heel vies springen. Germ Terpstra. Wat kan die? Zien. Hij staat achter hem. Het waait echt nou wel heel hard trouwens. Joh. Wim Terpstra, zijn coach ik. Die twee kunnen lezen en schreeuwen maken hoor. Het is echt een duo. Senior over de 22 meter. En dat heeft ze al de hele 4 meters bracht. 22,5. De eerste Fries eer die het over de 22 meter sprong. Wat kan die nou? Germ Terpstra springt er goed in. Biedt ja. een stok, klimt goed terug naar boven. Keurig. Goh, Voor een jongen. eerste sprong. Hij doet het Eerste sprong. even heel
Gewoon wild spronkje, dat stinkt snor, springt je 16 meter mooi. Hij knalt ik omheen, geef die Hij kop springt in en weg. leek terug. Dat baltje dat wordt voeten naast even heel lang opschoot. Ongelooflijk, hè. Hij slacht de handen in de lucht. Maar, ja, Hij het is een baltje blind, sting man. alweer op jontje 80, hè. Dus, Je zegt, hij had squon on, hij springt met spikes. Dat heeft de kraaien mooi lest van de hakkers en nou en dan. Blessure ja, hier 20. zien we nou ziet ze leffert. Ik in het poppenblijde shirt. Is ik in die hartstikke vier ken. 2083 kan hij springen. En ja, hij zit soms heerlijk in de wedstrijd en soms ook echt helemaal net. Dat is wel echt een gegeven van hem, maar nou, dit liep het prima. Germ had de balline op 20, 54. Het baltje van de eerste sprong van de dag bij de senioren. Want daar moeten we nou heen. Ja, en het verschil wordt wel echt grut nou, hè? Als het juist. Het verschil wordt heel groter, want het verschilt 18 meter nou. Maar er binnen nog 3 rondes. Ik zie wel echt alle pompen blijven, hè? Er is geen eens kans waar de Hollanders voor staan. Het is inderdaad een onbebladen feestje. Die hebben we graag, toch? Dat vindt Klaske heel erg mooi. Heel mooi. Misschien is het een lange reis voor de Hollanders, dat dat toch even nekt. Die 2 hele uren. In elk geval gaan we terug mooi de sprongen. Er komt bij de junioren nog in en bij de senioren Harmen Bogaert. En bij de senioren Reinier Overbeek. En dat is dan ik, Reinier Overbeek, als eerste. Die het 21-38 steen had. Ja, Reinier is ik echt een geweldige springer als mij vregest. Volledige focus erop. Daar gaat er. Reinier Overbeek, wat kan die? Hij hing het de rug in, dat scheelt. Maar hij gaat nou wat schelen. Hij kan wel compenseren. Ah, dit is ik wel echt een kampioenspringer. Hè? Dit is een best wel in de gaten, had ik. Wat wie heeg. 4. Het is net dat je zegt, daar hebben we heel erg benauwd van. Maar voor de eerste keer is dat meer als genoeg. En dan gaan we kijken op de middelstand naar Harmen Bogaert. Je weet dat Ja, Harmen Bogaert, dat zie ik zo niet om in de gaten te houden. Harmen Bogaert. 20-26 PR. Gaat hier goed rechtdoor. Gaat door het baltje heen. Bijna. Komt een heel lang in de buurt. Hij pakt hier behoorlijk wat centimeters gelijk voor het hoor. Pakt Vottenbalk zijn wat centimeters waarom voor Friesland of voor Nederland. Dat is keurig. Hij had het leadershirt gewoon bij de junioren. Ken het ik heel vier. Lietsmans, hij mist dan wel echt de lengte als die junioren als juist. Is langerwijs een voordeel met Philip. Ja, zeker. Ja, de kerst langere klimslagen maatje. Dus best sneller boven. Michiel Zielstra is Big Leagues haast 2 meter. Nou ja, wat is hij, 91 of zoiets. Dus dat is echt een voordeel. Ja, voor hem is het wel een voordeel omdat hij die lange slagen ik echt makkelijk en maatje kent. Ja, we hebben de tussenstand zo net alleen al gehoord. En er is een mooie voorsprong van het totale. Dan is er een eerste sprong geweest en dan kunnen we dus weer een tussengestaan maatje. En daarbij heb ik goed nice, want Friesland stiert op werkelijk alle aspecten voor. Ja, maar. Machtig, zei mijn collega-analyst. 43 in Ja, dat is totaal. wel leuk. Ik denk als we dan winnen, maatje, ik even een dikkie. Dat is wel Ja. echt machtig. Het is voor die nooit genoeg. Nou, dat is wel mooi. Maar wie kreeg op het parkeerterrein, zei je en ik, ja, een Hollander. Van, ik denk dat het erom spant. Het gaat om centimeters vandaag. Nou, het gaat dan maak nou je er maar op meters van? zoekrechts. Het gaat nou dan heel 4. Maar Dijkstra, wat kent die? Ja, nog met z'n trok klimmen. Oh, ze 5 full foot. Jammer, ze ziet er wat scheef in. Ik dacht, Ze voelt een beetje voort. Ze ziet er heel goed in. Maar had al een hele mooie afstand staan van 40 ik moet wat om haar meter. in, chef. Van, ik het wel helling. Maar wel echt superleuk. Wie is Steven de Meter? Wat dom. Ja, ik vind het een geweldig positieve vrouw altijd. Altijd Ja. enthousiasme troef. Dat is echt die wil Hele metamorfose uit ik mooi maken, hè? Staat klaar, Riemer Zielstra. Ja, ze straalt echt wild uit. Ja. Het is ook echt positivisme. Dat is mooi. Ja, ze vindt het ik machtig, ja. Dat slacht dan ik oor op oren. Ja, Boa Westert. Wat kan hij hier? Hij zit op zich lekker erin, maar Uit de richting te gaan. ik gaat wel een beetje snel nog.
Maar het zal toch echt iets langzamer moeten om daar richting dat baltje te gaan. 16,52 staan. Is net je van het. Ja, dan springt er wel weer wat bij. Hij hier verder kent. Maar wel net zijn sprong. Dan zocht ik naar boven naar de commentatorpositie. Nou is van, die beter kent. Dan gaan we naar Riemer Sielstra. Dat is het broerke van Michiel. Riemer Sielstra. Het 16-14 staan. En springt er nou flink omheen, hè? Ja, dat zijn al je meters, jong. Telt al even mooi. Telt er al even op. Riemer Sielstra. Dus dit werkt het op een skip. En in het weekend alleen nog maar Jeppe ken. En dat maakt het hij natuurlijk extra grutsk om in je van die vereniging zeker hoe het wetter gaan te zien. Ja. Driels dus, met Klaske voorzitter van is. En de familie Sielstra actief is. En ik zie op dit moment alleen maar Friese vlakjes. En daar worden wij natuurlijk heel blij van. Maakt het die dat ik extra grutsk of just ook een verschil tussen? Nee, wel een beetje. Ja. Er wist natuurlijk wel een beetje van. Ja, er wist heel goed wie ze binnen, hoe ze trainen. Ja, dus, ja, dat is wel zo. Maar de Heiderskip ken ik, ja, de Jeppers ken ik heel goed. Dus maar ja, Huis maakt het net heel veel uit. Helemaal niet, maar zo'n twakkamp. Nee, het is gewoon leuk. Het is een leuke club met elkaar. Volle vreugdegroepjes, ik weer. Ja, dat is wel leuk. Gaan we terug naar Fabienne Overbeek. Ja, dit is ik wel hier om in de gaten te houden. Die zou nog wel echt wat dwang kennen, maar die gaat nou krek naar links zetten, stok waarschijnlijk wat op rug zetten. Dus die gaat nou de andere kant op. En dan gaan we terug naar de volgende. Dat is Thomas van Midden. Die gaat te wetter. En dat is de eerste bij de senioren. Dat is flink wat. Dat is pas de eerste. Ja, dat klopt, ja. Dus dan begonnen ze toch wat op 7, iedereen denk ik. Ze tochten naar de eerste ronde, de wie een te volle wiertsprong. We doen het even kalm. Ja. Toen hebben ze het even onpast. En dan kunnen wij weer terug naar de middelste schaats, want daar staat Martin den Boer klaar. Martin den Boer uit Wilnis. Leert bij Stichtse Vecht. Geen verbetering voor haar, zij staan op 14,90 meter en daar houdt ze hem ook op. Maar eerst Martin de Boer. Hij heeft 50-20 staan. Een hele lietse klimslag. Net hoe heen, nee. Seconde, dat mist er echt nooit mooi. En als ik het zo inschat is dit er ongeveer een centimeter of 3-4 verder. Dus dat zal wel. Begint je lekker te roepen trouwens, hè? Dat roept je naar snack. Of De snack. hakbal inderdaad. Hamburger, ja, het is iets in die trend. Dat is altijd gemeen Ja. voor verslagenhouders. Dat is ook dit vlakje. Maar ja, Wat jij erbij, hè? soms hier in het leven even net zoals je wil. Nee. Nou ja, Aas maar even, hè? waar weet naar het niet? Wij zijn gewoon het ontwerk. Ja, en wij als zijn we- gewoon zoom bezig ben wij. We hebben gewoon Aas wat te vieren, hopelijk. Dat Toch? denk ik wel, ja. Het zou leuk wezen. Al ik zei ze, toen kreeg ik maar 8 meter van, nou zegt je 50. Dus maar hel je het al eens maar te zien. Zo knap, hè? Het is nog wel een eind. Ja, nou hebben we hier Sanne Boustra staan en Michiel Sielstra. Ik denk dat Sanne inderdaad eerst zal. Ik denk het ook, maar ja, het is wel, want Sander die is wel heel concentreerd. Maar Michiel ook, dus het is even een gokje. Ze kent haar gelijk natuurlijk, hè? Ik denk dat Ze de zit ook cameraman wel, goed gaat terug om op Sanne te houden. En al heeft Michiel net een lange concentratie. ja, maar klopt denk in ik die, daar gaat Sanne. Mooie felle loop. Ja, mooie rin. Zit, Sanne keurig dienen. ik giet helaas wat uit de richting. Ja, jammer. En dan kan ik gelijk terug naar Michiel Sielstra. Dus Meter 24. Ik ben echt benieuwd wat hij het wel niet had. Hij even terug de paard. Dat denk ik wel even. Ja, dat liep het er wel op. En hij had een mooie, ja, keurig. Shit dan. Ja, zo. Ik echt voorbij het baltje. Dat is, Michiel voorbij het baltje en die loopt op 20 voor jou de 50 van Germ. Dus, 20 zou dit ongeveer wezen. Nou, De hij- high five voor elke niet in. ja, dan springt hij de toch wel weer echt een meter bij. Ja, Dat is Michiel wel, doet het keurig.
Dan zie je toch echt die lange slagen, hè? Meer rust erin, maar dan komt er dus alsnog wel weer verder. Dan moet Kerm krijg ik heel hut, hè? Maar, 16. Net niet de verbetering van haar eerste. Hij is tevreden. Eigenlijk wel logisch. ja. Ja, Brent Monsma, die er op de middelste scores, die zal wel denken, ja, mijn scoresrecord is er rond. Maar 20 meter 74. ja, 20 jaar zondag, ja, dat zien we goed inschatten trouwens. En neemt erbij ook de leiding over. En weer even een meterke erbij. Het is Hoppatee. inderdaad heel niet meer de kant van Friesland uit. Ja, En ik denk heel eerlijk zijn, het mocht nog heel nu verrennen. Maar ik denk dat, ja, klop me even nou. Ik denk dat Friesland dit door de streek loopt, misschien. Of het moet nog heel nu vergaan. Eerst Brent Monsma. Op is de concentratie, krijg wat onder die... dit is wel mooi. Dit is zeker. Keurig bijstellen. Ja, Ja. Over dat lijntje van nou, hij 18 meter, hij hier krijgt... En Brent had net al een afstand van ja, die springt er gelijk samen weer een oormeter bij, Ze hè? springen er behoorlijk wat bij de hele tijd. Ja, ik ben wel benieuwd. We hebben wel een keer volgens mij een hele grote nederlaag gewoon. Maar echt meters. Maar ik weet net niet hoeveel meter. Wist je dat toevallig? Dat zou inderdaad de archieven hebben die matten. Friesland weer een klein stukje verder uitgebreid. Ik weet wel dat de laatste overwinning in 2022 is. van 17 meter 3. En daar liep het nou wel een eind om te komen. Ja. We beginnen nou, denk ik, de eerste kans. Het is even een gokje. Het is even een gokje. Ik snap dat de cameraman ik even ziekje maakt. Rian Baas, die joeg dat die gong, maar die houdt nou weer even in. Dan kan het wezen dat de Famkes weer de eerste gaan. De vrouwje. En dat denk ik wel. Oh, het is... Ja, het als is ik in gokken, precies maar tegelijk ze echt. gaan tegelijk. Nou, dat is keurig. Nou, Demi en Rian. Dan doggen wij dat verder uit. Pakken we ze Rian beide die, tegelijk. Ja, Rian keurig. springt. Nou, dit is wel even een mooie afstand. Een Hollandse afstand, toch? Die kunnen we wel weer even een beetje erbij. Dat vind ik wel heel schappelijk. Rian Baas. Dat is natuurlijk wel heel sneu. Hij is helemaal voor niks af hierin komt. En ook Demi Grootwerder, die gaat hier ruim voorbij de lijn van de 13 Ja, meter. Demi die springt er ik even wat bij. Die springt er ik 60 centimeter bij. Nou, Rian... Rian die hier nog niks, hè? Nee, Rian hier nog niks tegen. Dus die springt er ik... Rian zijn afstand 19 meter en 50 centimeter. ja, zo die springt de trein hele meter bij. Jongetje Dat, 50. Ja, dat is wel even... En zo wordt de tussen. En Klaske Zuid inderdaad, die springt de trein hele meter bij. Mocht je ook correct inschakelen wezen en je snapt dat even net. Dat komt omdat er een drompel afstand is. Die staat op 16 meter, want anders vertekent het beeld te volle. Dus pas de afstand over de 16 meter tellen mooi. En omdat Rian nou een jongetje 50 springt, hoef ik jou net uit te lezen dat Klaske dat heel goed gelijk als trein hele meter rekenen had. Dus dat je denken, waarom is dat? Daarom zei je dat dus. Ja, de speciale wedstrijd, joh, hè? Al die afstanden tellen bij elkaar op. Micha Nap dan. Het 15-24 steen, net heel denderend. Kan die daar hoe hinnen? Hij hing het mooie rug, hij kan rug vooruit. Net helemaal rug vooruit. Ja, 16 meter zal het wel zijn voor hem. Ja, het verschil wordt wel even wat liets, hè? Ik zou die net te vol angst zien praten, maar... Ja, nee, dat komt dan wel goed. het is de commentatorvloeg. Hè. Ik heb het zijn. Ja, daar heeft het wel ook kloppen. Ik heb het ook kloppen, maar ik weet de commentatorvloeg die zucht er net nooit. Oh, dat is echt een ding. Ik ga een wedstrijd in handen van ik zou dit winnen ze. We hebben het zo in dan. Ja, dat is altijd weer de vraag. Nee, maar dat komt goed. Maakt het wel weer spannend voor mij. Net naar 13 meter. Sigrid Bokma had ik nog maar echt... Sigrid Bokma, wat ken die dan? Oh nee, die zit er net lekker in, maar die moet even lekker terugklimmen. Dat toch zeker? Ja, zeker. Heel goed. Die springt er weer even wat bij. Die compenseert, dat scheelt. Ja, dit is wel goed. Dat compenseert dan weer. En Pauke de Jong, die heeft natuurlijk een BS, dus die heb ik nog niks erbij. Buiten de sector is Nou, dat. en daar komt hij. Ja, zeker. Heel snel klimmen. Hij komt hut. Ja, hij moest wel heel snel. Richting dat lijntje van 19. Maar hij heeft in ieder geval al weer even wat steen. Hij heeft wel wat. Bouke de Jong. Die heeft bij het Heidenskip. Komt van Paraguay. En begon op lette leeftijd. Klasse Zuid al jaren. Afstand van 14 meter 32. Valt Ja. me op dat het Hollandse kamp wat rustig is, hè? Het is kalm on.
Het is wel eens heel gek geweest, maar oranje rook en... Het is misschien ook correct even tijd voor de cameraman om inderdaad even naar het publiek te draaien. Want daar zie je Wat oranje shirtjes, maar... wat oranje shirtjes en wat Friese shirtjes daar. Ja, mooi beeld is dit. Maar het is kalm. Het is net de WK-sfeer die je hopen dat jongen treffen. Het is ook wel grappig, want het is juist het nou ik wil. Het verhoor het ik wat. Ik vond hem in zin, nou liet ze bij en... Dus pakt hiermee ook zijn eerste meters voor Friesland. Ja, je verneemt altijd dat het op gong begint te komen. Dat er heel veel meer bezoekers aan binnen. Want dat je bij de eerste wedstrijden binnen, dan denk je, oh, dit is net al te best. Qua tafskorgers, maar dat wordt dan heel veel meer. Maar natuurlijk de grote jongen, het FK als absolute hechtepunt. Dan zit het bulten vol. Ja, dat is een prachtige wedstrijd. De mooiste wedstrijd van het dier. Maar als je een twak kan winnen, dan is het ook wel hartstikke van de mooiste. En daarvoor zullen we nou nooit Auke Jan Yilderda voor het winnen van een twakkamp sprutsen. Als hij nou even 4 springt, dan komt dat heel dichterbij voor Friesland. Ja. Had een PR-stand van 2088. Had nou nog maar centimeter. 17 meter precies. En dus Ja, kan hij daar gewoon een aangriep mis. Ja, dan maakt het niks. Dit lijkt heel mooi te gaan. Ja. Mooi Toch besteld. hoofdstal. Ik vind het wel mooi, want hij bleef wel echt focus. Ja, want dat zou voor het Alex hij... ja, maar dat hij, misgriep zou dan maakt het niks. nee, nou, omdat hij dus wel de focus hier. En hij hier had het hier. Dus Ja, er komt zo'n goal van 20 meter en 88. Dus, mooi figuur dit. Ik weet net als het viral account kerst. Ja, Fili hebben niet. Ja, dat is Dat is van Auke Jan, hè? Ja, die kennen behoorlijk... Ja, die views hellen. maakt goede views, ja. ga kijken naar Suzanne Noorderbeek. Pak je koffie Ziet er heel lekker uit van haar hoor. Ja, dus waar je bij koffie om bent krijgen. Nou, dat is nog maar top. de verste afstand van het oog van Fabienne Overbeek. 14 meter en 90 centimeter. Het laatste bakje van de jongen. Is dat de eerste? Ja. Is dat een koffietax? Nee, dat is wel mooi. Dat is wel mooi. Ja, zwart. Denk je bol. Oh, ik heb je. Is dit minus of dien? Dit is dienst nog, hè? Is dat nog min? Ik denk dat het wel maakt niet. Ja, het is even een ouwatje. Dank je bol. Ja, hier de Dam, hier de Van Dam met ik zes, hè. Ze is geen beschermen zo. Hij heeft een hele mooie troswaai, maar ik niet echt volledig mis. Ik hoop dat hij los ligt. Ja, Ik hoop dat... een saluut naar Oh het shit, hij publiek. stiert hier ik al. De drek komt hier omheen. Hij heeft een saluut naar het publiek. Ik zo zie ze, dat is net heel diep, maar Hij heeft er net zo vol... komt soms van een hecht. Hier geen zin in. Voorbij te gaan. Deze wedstrijd is net voor Hidde van Dam Footline. Senioren door Germ Terpstra. Op de schans, zoals gezegd, de beurt aan Wesselschenk. En op de linkerschans gaan we kijken naar Hanneke Wester. Dan gaan we terug naar Hanneke Westert, Germ Terpstra. Wat namen die erbij komen nou? En hier natuurlijk, Wesselschenk. Ja, Die als eerste nog even mooi. Die is wel rap, ja. Maar hij kan wel ja, heeg. dit is wel even leuk. Keurig. Hij is scheef. Schitterend score van Wesselschenk, maar als het dan zo meteen nog eens een keer recht gaat. Ja, dan kan hij toch zeker wel. Als dat zelf in de gaten, als het heeg in de pols hing, is dat scheef giest. Net op dit. Nee. Maar als ze nou dan zo even naar beneden zit of even naar voren wil, maar sommige is echt dat dingen naar boven. Ik heb wel zo dat ik echt dacht, wow, ik ben helemaal scheef. Ja. En daarom had ik een coach achter die jongen die ropt op het moment als loslaten mast. Ja. Want dan denken ze, dit komt net goed, dit gaat te scheef. Dus dan mag je losroppen en dan moet de leppen dus ook echt loslaten. En dan val je in het wetter. Mooi shot dit, mooi Isbrand Galem op de achtergrond. Hanneke Westert, mooi nog eerst even springen. En dan kijken we naar Hanneke Wester. Die is keurig. Zit Rucht. lekker in de stok. Gaat Ja. misschien Ja, met heel snel, hè? Ja, 13 meter. Wel echt, die stak wel aardig wat naar voren dan. Die pols. het zit er wel rucht in. Ja. En dan mooi de eerste skans. Ja, de fotograaf gaat al En dan voor gaan ons we in. die kant al uit inderdaad. Zal Het wat is ongelooflijk wat die jongen dit seizoen docht. En dat wil elke niet dan ik weten. En dus rucht het elke niet op naar Germ Terpstra. Met zijn coach Wim, zijn huid. Een topduo die het al naar 22 meter ging dit hier. 22 over. 3 keer dit seizoen over de 22 meter. Er was nog nooit een Fries die dat deed.
En hij docht het al 3 keer dit seizoen. Wat kan hij Joet? Germ Terpstra. Schucht naar de pols. De loekt de breezon. Fielt on de jermtakken. En loekt hem extra om bij die brees. Dit is misschien wel zijn moment. Opperste concentratie. Germ Terpstra. Daar komt de oor in. Die giet rap. Iets stadiger als dat we wend binnen. En dan begint het klimmen. En dat giet heeg. Hij moet terug zijn. Hij giet terug door. En daar is de uitsprong. Germ. Germ Terpstra. Zijn nekken kwam nog wat in het zons. Just dat, die oude druk. Maar jeetje. Hij springt weer 4. Hij juicht weer. Hij doet weer de handen op elkaar. Het is ongelooflijk. Het is elke keer als de druk erop stiert, dochter het toch. Ja, hij krijgt zoveel tonkens omheen, lachende gezichten. Ze binnen zat tevreden. Zat tevreden al die helemaal elkaar. Dat is wel logisch. 21 meter en 39 centimeter. 21-39. Dan gaan we even terug naar Sietsel Efforts. Want die ken ik. Uitje. Die griep helemaal mis. Nee, nou volgens mij, ja. Sietsel Efforts is klassementsleider. Die griep helemaal mis. Nou, volgens mij griepte hij net mis, maar ik wil hij net zien spreken. Maar Ja, nee, dat mag zeker. hij kwam helemaal net uit. Dus hij hield een beetje, maar hij hield beet en hij liet gelijk los. Want hij dacht, het hel ik nooit. Dikke tribbel, ik is hij loop. Nou ja. Ik heb luisterd als die een vrije mening jouw klasje. Ja, Daarvoor oké. heb ik die vragen. Dus dat mooi altijd. Mij tjen spreken. Maar Germ, hé, ja, ongelooflijk toch, hé. 21-39. Er is volgens mij geen sprong meer dat hij net in de top zit. Om even aan te gaan hoe knap dat is. Er is werkelijk weer een sprong hoe die 21 meter kan. Tegenstbij is Michiel Sielstra. 20-70. En dus is hij 60 centimeter verder. Ja, ongelooflijk. Jorine Baas zit er leeg in. Uit, maar het gaat te snel. En Ja, die zit er vlak in, dus die kennen het niet om te klimmen. wordt er even gecoacht door... Ja, die Germ, hé, net normaal. Die eigenhandigste wat Friesland naar de overwinning wel hebt. Ja, nee, dat is net weer, want er ben wel meerdere die dat doen. Maar het is echt ongelooflijk. En het is elke keer weer. Ja. Het is net normaal. Reinier Overbeek. Ja, Linge, de dames. Die een ook PR had, die de centimeter achter die afstand loopt, die Germ krijgt even net. 21-38. Het is wel in net als zoveel wedstrijden woon ik echt in die altijd de stemmen dan stiet hij er. Zo'n druk springen. Waar wit ken je dat nou dan ik? Dan zou er een PR springen. Reinier Overbeek met door 18-20 in het Chinese ronde. Dit is wel mooi rug, maar hij gaat te scheef. Als jij klimt, zo dit is dus hier, hij probeert hem nog even te corrigeren, dat is wel mooi. Dan shut hij even en dan denkt hij klim even wat links. Doet ze net. Reinier Overbeek. Prachtige sprong en een hele competitie bij de seniorencategorie. Het een goede sprong achter de rug, maar net dat we denken van nou ja, dat wordt de kampioen mooi. Nogmaals, je bent net alleen nog kampioen. Het team wordt kampioen. Maar het is toch wel lekker dat je goede sprong in Del zetten kennen. Dat is toch wat het allerleukste. Dan gaan we terug naar de middelste schans. Harmen Bogaert. Dat lietse mandje. Dat klasje dat krijgt mooi saai. Maar waar weet kan hij direct wat mooi. Hij mat dan op oer 18,59 in. Dus die krijgt op. Harmen Bogaert klimt mooi rug terug, maar giet ik met de rap oer. Ja, het is ik met de rap. Hij klimt ik snel, hè? Maar daar was hij net al aan voorbij met 18 meter 59. Dus dit zal voor hem denk ik geen verbetering zijn. Dan komt er nog 2 rondes. We binnen clear bij alle eerste 2 rondes. En dan beginnen we bij Bob onder de lijst. En dan jouwt het Mike even de kans om een tussenstand terug te Jan. Wat de afstand van Harmen terugrekken is. Terwijl de afstand van Harmen Bogaert ook op de borden komt. 17 meter en 83. Dat is Santje 83 die op de boeren komt.
En dat betekent dat er nou weer een tussenstand op de maatje is. En daarbij is het voordeel voor Friesland. Want die staan op zontje, zo, haast 18 meter meer. En het enige is dat bij de vrouwen de Nederlanders, de Hollanders iets verder binnen. Haast een meterke. Voor de rest bij de famkes, de jonkjes, de junioren en de senioren binnen de Friesen verder. Mare Dijkstra, daar is dus wel werk aan de winkel. Mare krijgt wat tijd om te klimmen, maar gaat wat uit de richting. Niet net heel fier. Boa Westert op de eerste kans dan. Zit de rug in. Ja, doe maar. Iets met de insprong Zo de coach. gaat daarmee scheef. Ziet ze die ropt, na 2 slagen had hij al op de rop. Ziet ze Ketelaar. Zijn tweede afstand niet verbeteren. Die zei ja, doe maar. En dat houdt erop op. Ja, toen Maar dat maakt niet. Boa Westert had Santje Johan staan. Daar bloedt het dus bij. Kan haast nog wel onpast worden, want je nooit ze nog 1 keer. En daarna is de wedstrijd door. Voor Mare noteren we nog voor 12 meter 65. Dan gaan we terug met Riemer Sielstra in de midden. De middelste kans. Wat kan hij? Van Driels. Elke keer als er een van die vrienden komt, dan roep ik dat even extra hard. Want de voorzitter van de club zit niet mee. Daar gaat hij. Riemer. Goed rughouden, keurig. Op een sticker. Ja, dit is klasse, die hè? Gaat het recht. Ja, hij heeft een nette sprong. Zeker recht. Hij richting die 8 meter. Een keurig. Zichzelf daar zeker mee verbeteren. Hij heeft een mooie Want hij ziet op Santje meter. Ja. Die nou naar 18. tweede 7 Ah, mooi die. meter. Dat is prima. Hij is mooi rustig, dat scheelt. Zeker. Riemer pakt weer wat meters voor de Friese kant. Hij springt een afstand van 17,70 meter. Oh, dat is weer even wat. Er komt wel wat bij. Ja, en dan krijgen we weer 300. Ja, Fabienne. Bij de damescategorie is de winnaar. Fabienne van Overbeek. Fabienne Overbeek. De eerste kans. Is ik Fabienne Kleer. zuske van Ranier. Thomas van Midden. Hebben ik echt volle talent. Ik zijn een extra familie, hè. Die houdt hier altijd op een score. Cameraman moet weer even gokken, want ik in 2 dagen gelijk nou. Dus ik soms ze totaal mogelijk zetten. Want dan komen ze de beide aan. Ja, Daar Thomas gaan we. toch als eerst. Thomas en dan gaat Fabienne Votten nou ook zo doorheen. Eerst is ze. Thomas gaat wie het. Die is de wetter. Dan gaan we naar Fabienne Overbeek. Die gaat net heel best. Dit is wel grappig. Als ze springen, dan doet ze echt heel volle klimslagen, maar ze komt net heel fier. Dus dat zou betekenen dat zij de stok net heel fier heeft. 14,9 zijn natuurlijk al in de eerste Tegen mijn vorige sprong ik, toen is 14,90 haar keurig uitstond. Dat liep echt, wie het echt dikke 16 meter sprong, zo zeggen het eruit. Dan wachten we nog even op de sprong van Martin de Boer op de wereldstand. Oh, klikken. Juniorencategorie. Sprong 27 en 15 meter 52. Ja, Martin den Boer is wel iemand die er nog net zo volle bij sprong heeft. Zit momenteel op het laatste plakje in die categorie. Net dat het er echt om gaat, maar Nee, maar het zou het wel wat. Daar had wel gelijk in. ja, als ze diverse meters pakken willen, dan is hij wel iemand die dat dwanken. En als hij kan 3 meter erbij springen, maar dan moet hij dat. Nou, hij herstelt wel. Ja, Hij gaat wel scheen inderdaad, maar hij herstelde. dat is net een klimmen is net zijn grootste talent, laat ik het zo zeggen. Nee, dat is dan wel vrij wichtig voor een vierhebber. Just ik net heel vaak mannen die net heel sieren klimmen, zeg maar. Is dat dan een kracht wat je mist of dat je Zo kennen. techniek? Of gewoon een bepaalde onleerde techniek. Wie wel grappig, ik ben man die even op training. Nou, net om te trainen, maar toen dacht ik klim even in de peel. Dat ik echt heel lang dat ding. En toen zei ook ik, oh wat grappig, de klimt nog precies zoals altijd dienst. Ja. Dus het is ook iets wat dat leest je zo om. En leest dus ik net meer aan. Oh, dat is wel lastig, ja. Het is beter iets nice onleren als iets al wat oud leren. Beide dames kijken
Prachtige filosofische uitspraak. Die horen we erin. Ja, Mist dat wat viel je hebt mee of net? Nee, nou heel eerlijk. Ik heb best wel hichtevrees gekregen nou. Ja. Dus dat hiek echt nooit. Maar ik wil eerst een ontstak zetten in Burgum. Ik zei, ik ben super raar dat ik naar beneden zucht. Dus ja, ik ben nog wel een soort aan het trainen. Dus ik denk dat ik het fysiek nog wel on kan zoeken. Dat denk ik echt wel. Maar ik denk dat ik het echt niet meer door. Nee, dat zoek ik daar echt wel in moeten stappen, ja. Nee, hichtevrees is geen kwaliteit voor een Philiapper. Little helder wezen. Het gaat om 10 meter haast. Ja, vreselijk. Maar de volgende sprong. Sanne Boustra. Ja, die heeft de stak wel echt verder. En je gaat Michiel Zielstra. Wat kent die dan van? Hij zit lekker in de stak en hij gaat al uit de richting. Ja, zien, Hij had al een hele mooie afstand staan van 20 meter 74. Ik denk niet dat hij daar... hij had al een hele mooie afstand inderdaad, ja. Hij laat het al, Michiel. Ja, hij denkt, ik heb de afstand wel deel zet. 20 voor jou 20. Het zal net meer aan mij liggen. Freek Kramer kwam correct in, die laken wat minder. Die sprong voor jou een keer wierd. Ja, dat is een enige ik. En dan dat wil je echt net. Op een twakkant, dat is de wil je, enige, ja. wil je, één ding wil je echt net. Nee. Dan denk je van dat is toch wel mogelijk om gewoon één keer droeg te springen. Dat slaat. Maar zou we hier nooit inderdaad wel een mooi feestje. Maar hij zegt weer net echt meer, maar misschien een beetje sloom. Ja. Ja. Zo is het maar. Toch net ideale targering, hè? Feestjes. Nee, dat is net zo gezellig, man. Nou is het Braziliaanse voetbalelftal daar in 2022 wereldkampioen geworden. Nou dus ja, ik wil net de volle zin. Ik heb wel eens een NFM-han waarbij we het feestje zien in de finale doordoort. Die best goed uitpakt. Maar... Zo gewoon een stok in het water staan op de binnenstand. En dat is voor Brent Bonsma. Ja, Brent, dat is... ik hier die zeker wel een 18 hele meter springen ken. Hij had zelfs wel 20 meter sprong en hier je dus altijd het kansrecord. Dus ik echt een prima Philiapper. Ja, zeker weten. Het er de bouw ik voor. Omdat ik wel zeggen dat hij, sinds dat hij bij de junioren springt, is hij wel een beetje dip. Ja, wie zie bij de jongens echt bij de top. Ja. Die echt veelbelovend. Ja. Zo is het soms ook wel van junior naar senior, hè? Ja. Dat ze dan toch niet eens doorspringen. Ja, want... Of van famkes naar dames, ja. Dat is toch wel zo, ik weet het. Voor de mensen die het net volgen, je hebt dus verschillende klassen. Jongens, junioren en senioren. Jongens is onder maar 15 jaar. Junioren 19 jaar. En senioren der boppen. Ja, 20 zelfs. Dus inderdaad... van 15 tot 20 excuus. Dus Demi die maakt het wel echt een mooiere sprong. Ik krijg van de 13 meter. Oh, die hinkt wat uit het zand, hè? Dat Rian Baas, die herkent u. Oh nee, die X-cave, hè? Hij ging zijn rug. Ja, dat is heel nuver. Maar het valt me echt op. Er ben echt nog net hele vierde sprong door de Hollanders. En helemaal net bij de nee, eigenlijk net. Nee, bij de senioren nog helemaal net. Maar al met al is het best wel een kalme wedstrijd, toch? Ger met 4 sprong, maar bij de dames net mega 4. Nee. Jong, ja. Nou ja, Sjarret Boustra, die hier wel echt een mooi sprong bij de jongens. Jontje Santos. Michiel Zielstra zit 20 jaar de Santos. Ja. Inderdaad, bij de, prima, maar bij de net senioren is de eerste is 1820 van Reinier Overbeek. Ja, daarom. Dat is net heel vier. Zeker net dat je toen je hier 200 meter had. Rian hier een Jontje 50 krijgt, dat wie nog. Oh ja, dat wil verbeteren. Maar al is het wel een beetje... Jaco natuurlijk niks. Of nou ja, 1866. En dus kan de bondscoach mooi de knibbels in de lucht zelf even rekken strekken. Oh, dat doet hij, jongen. Ja, dat wie, daar krijg ik mee bezig. Hij is zelf aan het rekken strekken. Denk hoe komt het om deze uitspraak? Nee, dat is... Ik heb maar de knibbels in de lucht. Het weekend spreekwoord inderdaad. Maar de hand in de boezen, zoals nou ik ze kennen. Ja. Hij is kalm. Precies brand. Het begint erop. Hij neemt zijn taak wel serieus nu. Nou, de junioren topklasse. Misha Nap. Dat soort afstanden hebben wij vandaag wel nodig om dat verschil nog in te halen bij de Friese. Ja, als ze nog wat willen, dan moet hij dus wel echt 4 springen. Als ze nog een beetje... Nou, dit liep het op zich wel aardig. Nou, dit is wel even leuk.
Want Is voor de wedstrijd leuker? ja, springen zijn er weer even 2 meter bij. Kunnen we heel goed gebruiken. Het konijn zit er Nou ja, dan hebben ze nog steeds 15 meter te gaan. Maar lange staart zijn. Voorlopig wel even mee vooruit kunnen voor het Hollandse kamp. dit is wel even leuk. Heel goed begin daar Ja. voor Miganap. Kijk maar naar Sigrid Bokma. Krijgt tijd om te klimmen. Sigrid Bokma dan. Die zet er ook een prima sprongdel. Wat misschien ik wil zeggen is die Hollanders ben wel echt, die springen wel echt op hele hoge scores natuurlijk. Maar geen grindbak, maar mooi in veen. En het kan natuurlijk wel een nadeel van hun wees, hè, dat ze denken van, het springt hier niet zo heel hoog. Ja. Wij vonden het altijd heerlijk springen, want dan wist hoe het derde punt. En dan bleef die stak nog een beetje hingen. Dan koest ik nog wat langer terugklimmen. En hier, als het net wend is, dan valt die stak er ver. Bouwen die om te wetter. Gaat de laatste plaatsen. Nou, voor Sigrid Bokma noteren we een afstand van 15 meter en 4 centimeter. Oh, hier is. 15 fjouwer, Sigrid Bokma. En die is daar mooi dan de nummer 1. En weer even 70 centimeter, ja. Pakt het inderdaad oer van Suzanne Mulder. En dus stiet Friesland Erik weer een stukje voor. En die hint we nog wel even nog. Ja, sure, nou is het damesverschil met Friesland nog 3 centimeter in het voordeel van Holland. Goh, maar je dacht toch dat het best wel een spannende wedstrijd werd zo, maar dat liep er nou ik ben echt op. Ja. Te prepareren op de aanstand. Nou neemt ik elke niet even een tiert. Ik wil logisch. Ik kan nou even rustig. Oh shit, het is ook wel bijzonder. Hij had zelfs een koptelefoon Ja, op. dat wie maak ik op van. Ik zie focus even. Helemaal lekker uitsluitend van het publiek. Hidde van Dam. Ik ben benieuwd wat hij nou luistert. Dat het hardcore is of vogelmuziek. Ik heb geen idee. We kennen Hidde wel eens vregen naar de wedstrijd. Ik ga dit werkelijk weer nog nooit zien. Nee, maar eigenlijk best wel... ik zou het wel begrijpen. Misschien willen ze een idee, ja. Ja. Koptelefoon op. Misschien zit er ook wel helemaal geen muziek op. Is het gewoon dat mensen op die internet jaren? Ja, noise cancelling om. We beginnen eens even zien dat het werkt bij Hidde. Ik heb dit... Heeft dat nooit een keer eerder Nee, gemaakt? ik heb het net Nee. eerder jongen. Ik heb het nog nooit, jongen. Maar ik vind het net een heel gek idee. Nee. Nou, daar komen we haast even op wat het Ja. werken had. Want we beginnen eerst naar Auke Jan Jilderda. Mooi Van nuchtere gast. Burgum. Geen koptelefoon op. Maar gewoon zo. En wat kan die? Hij rent in één keer rug op. Dat is keurig. Die springt er heel goed in. Ja, had er nou goed klimmen kan. En die stok mooi rijdt. Oh, jammer. Ah, schande. Hij iets Dit, kan. dit hier is wel heel mooi. Dit want ziet er hij, echt heel mooi uit. Hij wacht even en dacht nog een slagje, weer even wachten. Ja, ik dacht, dat koers coach ik altijd wel heel goed aangehuldigd. Dan gaan we terug bij de vrouwje. Suzanne Mulder, die dus haar eerste plakje kwijt is. Ons Sigrid Bokma, die moet ze nou weer Die stellen. pakt ze weer om, ja. Even Die met zo'n pakt ze- 15 fjouwer in. Dit is Oh, keurig. kijk eens. Suzanne Mulder. Zet een hele goede afstandel. Ja, dit wordt een persoonlijke Ja, record. het lientje loopt op 16 meter. Ja, We dit gaan is even terug. richting de centimeter, denk ik haast wel. En Hidde van Dam, nee, dat slaat er net, die muziek. Koptelefoon werken net. Ja. Dus dat... Maar dit is wel heel leuk van Suzanne Mulder. Zij springt er sowieso 2 meter bij. Dat is leuk van Holland. Maar ik denk dat dit misschien wel haar eerste centimeter ooit is. Nou, dat is wel een bijzondere notering. En daarmee doet zij goede zaken. Ja. Sontje 23. Sontje 23. Heel erg knap. 50 centimeter verder als HPR. Dit maken ze ook heel mooi aan. En dus krijgt ze terug het applaus, Suzanne Mulder. Keurig dingen. Ja. Heel goed. Zij, Ja, dit Ja. zou toch wel heerlijk zijn. ja. Met die ging het verschil ik nou 14 meter 43 natuurlijk. Nog steeds wel van Friesland. Maar Nog steeds 4, maar wel wat dichterbij. dit is wel heel knap. Dus laten we erop houden dat het nog spannend wordt kan, eventueel. Het is de vraag wat dat zo is. Maar we beginnen vanuit. Dan misschien nu wel recht naar dat balletje. Die ligt daar op Nou, degenen die 4 mutten van deze categorie, die hebben die. Een Germ, een Michiel. Ja, Ja, als die zo's missen, dat zou wel heel zonde wezen. Dan mis ik gewoon nog 6 meter, hè, want zij hebben er wel echt 3 meter erbij pakken. middelste schans dan, Wessel Schenk. Wat kan Wessel? Die gaat rap de pool zien, kan hem goed verstellen en gaat terug toe. Net heel recht. Ja, hij springt er weer een wat bij. voor Wesselschenk.
Nou, dan gaan we maar weer maar de eigen op dat Philips-kanon uit Weensum. Tjom, Wezen. Deze jongen, 20 jaar oud, juniorenrecord. Fries seniorenrecord. Mooie sprong van Susanne Mulder. De Hollandse dames. De eerste Fries ooit over 22 meter. Ik bedoel het zussen. 2 meter 8. Pak eerst nog even bij de vrouw, Hanneke Westermooi. Die is ik keurig. Ja, zeker. Kijk eens. Ja, die hier trekt je een 78, dus die springt er ik wel wat bij. Maar dan gaan we toch Ja. even naar de Een volgende. hele meter misschien. En dat is Germ Terpstra. Daar gaat het scherm heen. Wat kan die? Hij heeft de focus erop. De controle. Springt dus maar spikes. Dat heeft de kraaienmachine blessure. Die erop roen had. In de winter. Germ Terpstra, de klassementstraaijong. De beste vierjepper van Friesland op dit moment. 8 van de 10 wedstrijden doen. En de eerste Fries eer dus over de 22 meter. Daar krijgt hij de coaching. Per machtige slagen. En dan rugt erin, de dochter. Ja, hij mist de slag. Hij knikt al naar Usta. Oh, nou, dit is een van de weinige sprongen. Ik zou krijgen, zus hem nog wel eens... Een van de weinige keren. Germ Seguzolon, hij knikt al nee. Dat is wel lief dat je dan als eerste de analisten en de commentatoren even onderzoeken. Dan weten wij voeten dadelijk. Krijg of het hij en Eerkien, hè? Dat hij die... Ja. Krijg of we het even hoe we het hebben Ja. met. Nee, Of dus die gewoon hier achter u, hè? Zie je hem of staan aan dat zo, ja. Maar dan zie je mezelf wat voor. Dat moet je nooit Ja, wel. dat zie je. Moet je zelf wichtiger maken zodat je bent. Ja, ik denk dat hij naar wij zegt. Ja. Ik denk dat... Hoi Anne-Marta, ja, stiet je, nee. Zie Mendes, Marten van der Leij. Begint toch. Nee, ziet ze Lefferts. Ja, waarom zou hij ik zijn krachten verspillen, hè? Germ. Ja, Ik bedoel, Sjem. maar je hoopt zo op dat Nederlandse record. Want voor de duidelijkheid, die telt wel mooi als hij hem springt. Ja, zeker Hij telt wel weten. echt mooi. Het is, Ja. het is geen individuele wedstrijd. Maar mocht je hem springen, dan telt hij mooi. Dat zeg je dus ook al mooi het record van Jorrit Boustra. Daar is Sietse Lefferts. En die mag je nog even wat chillen, hè? is keurig. Ja, dit is goed, dit is Heel goed, dit is goed, goed. Sietse Lefferts. Oh, schande. Hij mist hem. Hij mist een slag. Ja, dat wie, hij ziet even te Hij twitteren doet van wat zijn lukt rug dan. Hij ging zijn rug door. Ah, wel mooi, wel mooi. Zo Mooi rug 1840 of zo. van Friesland. Nou, ja, dan had hij er weer even 20 centimeter bij sprongen. Hij heeft keurig sprongen. Ja, perfect. Ja, Jorine Basis, ik nou wil je ja, die zit er nou beter in. Ja, zeker weten. Want wie krijgt... ja, dit ziet er wel beter uit. Nou, dan springt zij er ik weer mooi. Weet ik erbij misschien. Die pakt er weer wat bij. Nee, net een meter. Nee, lang het. Nee, ja, niks misschien. 4:52 is hij dan natuurlijk. Reinier Overbeek dan. Die heel jip zit voor de onrin. Te zuiver had dat Usain Bolt 100 meter draaft. Heel jip en dan omheen komen. En daar gaat er dan omheen. Dit is rug. Nee, het is kijk naar de rug. Kijk naar de Ja, rug. maar mooi haast. Ja, en wat hier hij al steen, even 1820, dus dan zilder ik voor hem als 20 centimeter bij komen. Komt nog wel wat afstand bij. Klassementsleider. En vorig hier het eerste, 2094. Vorig hier. Telt nou dus niet meer mooi. Het zou het worden dat er op de twaakkant net heel veel sprong wordt. Nee, Wat Verlien hier 2094 het eerste is, nee, wil je net heel warm van. dat wie ik in Holland natuurlijk. We hebben weer een ronde ham. Er komt nog maar één ronde en dan is deze wedstrijd klaar. Dus het zal nog een kwartier worden. En om de tussenstand mooi te nemen. Friesland stiert 4 on kop. 15 meter meer. Bij de famkes, jongens, junioren en senioren is Friesland verder. Nog net bij de vrouwen. Daar is Nederland on kop. Maar, zoals ik al zei, het gaat net om de subcategorieën, het gaat om de allergrootste categorie. Waar springt het eerste? Nou, daar heeft hem weer, ja. Harmen Boogaard. 1859. Nee, daar komt niks bij. Oh,
Nee, Ik kan er een beetje bij. maar net heel... Het is een ouwetje. Daar kwam ik in één keer nog een halfje, dus ik Ja. stond er nog. Ja, dan Mare die de stok weer zet. Nou, die had ik op zich wel een mooie wedstrijd. Ja, het verschil wordt nou toch wel wat groter richting Friesland, hè? Die op de reservelijst hier. En die valt voor Marit van der Wal. En Marit van der Wal is de recordhouder bij de vrouwen. Misschien wel, kan je zeggen, een van de beste vierlepsters eer bij de vrouwen. Ja, dat vind ik echt. En dat kan je ook zeggen, want we had naar Chin sprong. Ja, zij had ik echt... Echt een talent, hè? Ja, ze heeft echt een talent. En dan moet ik eerlijk zeggen, ik heb echt wel een aantal keer van haar woon. Maar dat is totaal net geweest omdat ik beter als haar wie. Zij wie, ik denk dat ik een betere kampioenspringer wie. En zij zie wel vol zenuwen. Maar zij is altijd beter geweest dan ik. Maar zij trainde er ik meer van, ze doorde wel echt meer. Ja, zij is wel een sterke vrouw, hè? Nog steeds wel. Spiernik, ja. Maar nou is het dan Onmare Dijkstra dus. Wat kan die budgetten? Het in Driels wat eerst 15 meter sprong, 15,53. Ja, het is mooi de stok naar 1482 steen en daar bloedt het bij. Dat bloedt haar eerste afstand. Prima. Prima, die had ik genoeg sprong, genoeg erbij. Boa Westerdam. Bij de senioren malje. En we zijn in de laatste ronde. Dus alle sprongen die je nou zeggen binnen de laatste. En Ja. dan is het alweer oer. Nou, en Boe is zeker iemand die er nog wel wat bij springen kan. Die heeft nou de eerste afstand steen van 16 meter 52. Nou, zo'n 18 meter, dat zit er zeker wel in. Daar gaat er, Boa Westerd. Wat kan die? Hij gaat rug erin, precies op de sticker, dat hij bedoeld heeft. Bloed de rug heen. Kan hij er ook klimmen? Ja, dat wel, maar hij gaat zijn als wat. Jammer. Uiteindelijk. Schande. Hij begon zo goed. Ja, maar toch als juist Lien op 18. Toch een 18 Of heel. wie de Lien ongeveer. op Jontje. Nee, het is een 18 heel springt er ongeveer. Ja, maar de Lien lijkt op Jontje. En de Ja. Lien had op een jongetje, maar hij springt ongeveer 18 heel. Ongeveer. Maar mijn arendsoogje. Nou, ik denk wat minder, maar... Ja, daarom. mooie opbouwende wedstrijd en net al een 17 meter 70 gesprongen. Ah, dan springt hij er toch wel een beetje bij. Daar is Riemer Sielstra. Santje Zondag is hij goed vaak. De oren keurig in de pols. En die dikke scan. Wel echt een heel soort scans, jongen. Ja. Joet. Nou, als Echt juist een heel de soort. vlag op een bult, ik wies, maar dat zit niemand. Nee, Maar de wien komt ik wel een beetje links voor hoor. Dus het is ook helemaal een soort naar rust. Waar u zo? ja. Ja, je Het zegt, soort- de vlagen wapperen naar bovenin. Het wordt dan wel net heel, ja, het wordt dan wel redelijk, maar het voordeel hiervan is altijd in wezen, het laat wel in een dalletje, een komke. Je zegt de bosken om je heen, dus dat wappert een heel soort van de wind eruit. Op de middenstand in de beurt aan Martin en Boer. En op de rechterstand gaan bij Thomas van midden. Die laatste staat nog op de drempelafstand met 16 meter exact. Nou, 2,5 komen en buiten de sector. Dan gaan we naar de vrouwen weer. Van de 16 meter. Fabienne Overbeek Dat is voor hem geen verbetering. springt in de lucht, 70. Daarmee heeft zij zijn klapt. wel bewezen vandaag. Ja, 14 het zij. Ja, zij ken ik nog wel. Kan echt wel verder. Ja. Fabienne Overbeek Nu dus de vierde en laatste ronde van de tweekamp. van Polsbroekerdam. Laatste kans om nog een mooie afstand neer te zetten. Coach zit er ik mooi achter. Maar de hand in de Ja, zijde. nou van doe maar. Gas erop. Oh, nee, dan net. Coach met Oh, nog een keer. coach met de trein helden. En die denkt even gas erop. Zit Daar er. gaan we. Fabienne Overbeek. Ja, het zit er lekker in, hè? Ja, zeker. Gaat ze. Oh, ze gaat naar terug. Nee, ze had geschreven, jong. Ja, dat is wat dreigt de chef van nou hier. Ja. Dus dat is die voor jong, want dat heb ik zelf ook aan pekerhand. Ben ik meerdere meisjes naast me die dan denken het niet goed. En ik ga het al wel scannen. 14 heel veel. Dan stag ik wat te wien, die dan in één keer wat wappert, omwaait. Ben ik blij dat we ook net de kwatte broek aanlutsen hebben. Dat is duidelijk. Het is net een simmerdag in Friesland. Thomas van Midden dan. Gaat hij misschien nog een afstand aanzetten? Nou, dit is keurig. Gaat hij die rug weer te houden. Dit is heel goed. Ja. Dit is heel goed.
Sticker 1880. Hij hier natuurlijk... hij hier nog helemaal niks. Hij hier nog helemaal niks. Ja, dat is dan wel interessant voor de wedstrijd. Er komt inderdaad nou een uitslag bij. Hij wie 2 keer wierd en buiten de sector. Dit is dan wel even mooi. Maar geen gevaar van Friesland in ieder geval. Martin den Boer. Kan die er nog wat bij springen voor de Hollanders? Het is nedig in deze strijd, want Friesland stiert 4 onkop. En dat wil Martin Oosjen. 21 centimeter in het voordeel van het Friese kamp. Martin den Boer. Rug erin en ja, kan je hem passen? Nee, iets keven. Op zich nog wel beste sprong. De commentator wie enthousiast hier, Jonker Line. Ja, die zou wel denken van er moet je wat bij natuurlijk. Ja. Als we nog wat willen. Want er binnen commentator vanuit Holland en commentator vanuit Friesland om het objectief te houden. Ja, ik zit de hele tijd wel te denken, wie zit er dan in de bus? Of dat zit je wel af? Femke Brouwer en... Oh, het wie Femke Brouwer. Ik hier haar nog net gekend, eerlijk gezegd. Die dit seizoen ook nog net heel erg denderend is. Nee. Laat er in een gong komen. Ja, Sanne Boustra. Zij is de dame die mooi constant springt. 3 keer een liedje 40 meter. 4:42, maar zij ken ik echt wel wat meer. Je gaat achter haar coach Jelske Terpstra. En die nam toch een Belgische rinkelje, want dat is het zusje van Germ. En dus ik de dochter van Wim. Die coach hier Sanne Boustra. En wat kan die? Die gaat terug te hoor. Zij gaat heel snel steeds. Ja. Ze springt echt 4 keer hetzelfde. Ja, dat is wat saaiers, dat onpassen. Wat Frederik Kramer dan ik. Ja, maar het ken ik soms ook wel leppers dan. Die zetten de stok wel heel tijd verder, maar die gaan dan toch, omdat ze het weten, sneller draven. Dus het heeft helemaal geen effect. Restig bloeien. Wat iemand dat kent, dan is hij het. Michiel Zielstra. Hardsteen. 20, 74. Wat kan hij nou? Kan hij daar doorheen en hij iets scheef? Het baalt al. Zijn laatste sprong is ook geen succes. En dus bloedt er bij hem 20, 74 steen. Dat is keurig afstand. Dat is keurig, want dat is de tweede afstand op Nauta. Achter die oren kanon. Daar heb ik wel vrede mooi. Nogmaals, mocht je krijgen inschakelen. Het gaat er net om wat als eerste het 4e springt. Het is echt een teamsport, joh even. Daar gaat het om. En Michiel heeft zijn onderdeel leveren in het team. Team Friesland. Ja. Brent nog net helemaal. Nou, nee, dit is eigenlijk wel prima. Ik snap wel wat zo is, want hij is zegde bij die klasse. Ik denk, er zit steeds nog wat meer in, maar het komt er nog net echt uit. Hij met heel vlug de hele tijd. En kan hij dan misschien wel de voorsprong van Friese junioren nog wat ruimer maken. Hij staat nu op 1 meter precies voor. Ja, wat kan Brent doen? Ja, dit liep het toch wel aardig. Hij stopt ik met mijn klimmen. Nee. Nog wat verder. Brent, jongen, die laatste slag. Dat is toch wat, hè, dat opwarmen. Ja. Dat binnen de meer, joh. 17,95. Gaan we wachten. Ja, seconde. Even zien, Rian Baas, wat heeft die al steen? Jan Jontje 50, op zich oké. Maar die heel kan best. natuurlijk ook echt 22 meter springen. Volgens mij had hij best een prima seizoen. Nou. Rian Baas is prima, maar er moet je even wat bij. Ja, hij heeft een seizoensrecord van 21-41. Dat is voor hem geen verbetering. Hij is Ja. op 57,95. Demi is ik wel hier, die gaat ik echt heel scheef. Dus dat er niks meer bij. En daarmee niet de wedstrijd voor Demi Grootherre, 13,69 meter. Dit is waar zij op blijft steken. En zo wordt het eigenlijk wel voor het Hollandse kamp steeds wel ietsjes lastiger, eerlijk gezegd. 12,30 meter op dit moment de achterstand ten opzichte van het Friese kamp.
Ja, Rian Baas dan, die zal denken, ik ken nog voor een oor om mee te zwargen, maar daar redden we het natuurlijk net mooi. Maar Ja, hij gliet ik weer voort. Ja, hij knikt ik voort en dadelijk. Nee, baalt. En komt Del. Het is net zo best. Reinier. Of excuus, Rian Baas. Rian Baas, ja. Ik ben terug, denk ik, mooi. De middelste kans, ja. Ik begin terug naar de middelste kans. Wie de wien een beetje onloopt. En dus snap ik wel. Ja, het tempo is ik wat uit de wedstrijd, heb ik het idee, of niet? Ja, het is kalmer rondwedden. Het is ook logisch, want het is net dat je is. Daarvoor wordt Mark van der Horst ingezet. Ja, dat zou nog wat zijn. Oh, wacht even, een wissel. Mark van der Horst wordt inzet. Ja, dat staat ik. Ja, ik zie inderdaad dat er een wissel is. Zo geinig. Maar misschien dat hij eens houdt mee. Wat je even nou, wie de Of die denkt van die reserve is hier helemaal voor niks. Die liet hem ook even een keer springen. Dat vind ik leuk natuurlijk. Ja, dat is bij de vrouwen dan niks aan. Laura Maaien, die is ook mooi. Dat zo Laura ook invallen mat, dat het idee is. Bij jou in zijn derde sprong en hij daar is niet normaal voorbij. Moet er wel een beetje van gebeuren, hij is wel mooi stil. Dat is ook. Hartstikke goed, rechtdoor. Ja, keurig. Keurig erbij. Micha Nap. Een stukje verder, maar hij had toch wel... Die hier in 18 meter. Dus er Nou, komt er wat bij. ja. Dan gaan we nu bij de dames kijken naar Sigrid Bokma. Sigrid had eerst een sprong, 15 fjouwer. 15 meter 4. Hiezekrek ziet er wel beter in. Nou net. Dus dat helpt zeker net. Uit de richting gegaan, helaas. Nee. Blijf staan op die 15 meter 4, maar zeker een mooie bijdrage. Nee, Nee, dat is niks meer, nee. Sigrid Bokma. Het is inderdaad een beetje kalmer ontweten hier rekenen. Het is ik rustig met het publiek. Vanaf 18 meter 23. En daar Het is eigenlijk wel een skoft, hè? Het is haast 4 uur inderdaad. Ja, het is 20 voor 4. Maar die wordt nu wel steeds... wat was hij? Misschien hier toch een skoft in matten, maar dat hebben ze net niet vanwege het waard denk ik. Dat starten vertrouwen het net helemaal. Nee, nou ja. We binden ik haast natuurlijk. Bouke de Jong dan. Ja, hij zit hier mooi in de stok. Ja, te wetter. Doorgaan niet. En gaat maar. Ik Helaas. mooi het wetter. Ik keer ze nou trouwens wat eerst echt schreeuwen. Of komt het omdat de wien je net heen stiert? Maar Dat, ik heb ze nog net heel vaak. Ik heb er net een soort jet. Nee. Dat vind mij ook al opvallen. Het is Ja. kalm. 12 meter 37. De coaches dan, het klaskentoer, die erachter wel mooi draven. En die willen dan altijd nog wel eens onwijzing Jan. Maar het is nou kalm. Ja, we hebben al een seizoen al hier echt een schreeuwteam bij sommige leppers. Die zien de nächste score ze schreeuwen. Is dat moffelijk of juist net? Nou, sommigen vinden dat noffelijk, maar volgens mij is er dan ook wat uitspraken hoe maken. Want ja, als iemand samen begint te roppen van los, ja, dan op wie vertrouwt dan nog? Zal de wiener gaan rond. Dikke wievlaag even niet. Just ik onder vlaggen, Ja, daar en linksboven in beeld. het stootje, Rick. Het stootje nou ik, dat is just ik onder vlaggen, daar linksboven in beeld. Die is al helemaal door de Ja, wow. stok Wat, in en waait. Die is helemaal daar in de mangel. Naar de vierde sprong van Auken van Hilderda. Auke Jan. Prachtig shot dit wel. Dat is weer een heel mooi maken van deze cameraman, Ronald Talma. We gaan naar Auke Jan Hilderda. Wat kan hij? Auke Jan. Wat de rest erin. De kalmte. Wacht het even nou. Die heeft een afstandssteen van 1870. En een PR van 2088. Ja, dat wie wel echt wat nu schitter, maar Dat wie een hele grote uitzitter. Maar ja, aan de andere kant, als je het één keer kennen, ken Ja. ik een tweede keer. ja. Zo kan je het ook draaien. Het is al wat je. Elke niet zegt naar Auke Jan van Giesto of met ik. Ik het met er als eerst. Suzanne Mulder zegt naar links. Die ziet ik leer. Maar eerst Auke Jan, Hilderda. Ah, ik riep mis. En Giet te wetter. Jammer. Te water. Dan gaan we gelijk terug naar Suzanne Mulder. 70.
Want die is die ook leer. Ja, die heeft natuurlijk die legendarische afstand sprongen. De eerste 100 meter van haar. 23, een PR. 12 meter 8 Oh, nee, we hebben eerst nog iemand die er tussendoor springt. Die gaat Twitter. Hij heeft het wel heel fanatiek onmoedigd. Maar Dan gaan we nou Suzanne Mulder. ja, Hidde hier natuurlijk nog net zo mooi afstand. Oh, die Ja, gaat gewoon die nog gaat een er keer. rug, die gaat er in. Wauw. Die gaat door die centimeter weer. Ja, Heel knap. die heeft echt een prima wedstrijd. Maar 2 goede afstand. Hier is zij weer voorbij haar eigen baltje, denk ik. Ja, Je of was krijgt jongen, net. of krijgt net. Ik denk het krijgt net. Je was jongen, is het krijgt Nee. net, nee. Maar ja, wat knap is. Dan zit je er dus echt lekker Heel in. goed. Gewoon hard luidt het net. Joet. Zoals al gezegd, begon dit seizoen wat minder. Er was wel later met de wedstrijden begonnen. 12 meter scheelt het nog tussen Friesland en Nederland. Inmiddels Friesland op kop. verspringen en dan Ja, en we hebben nog op elke seconde 4 of 3 sprongen te kennen. Dus ik zou komt ze nog in de wat. pakket, maar 16 meter en 94 centimeter. nou ja, als het even just. ik wil de uitspraak net. Het is wel zo dat Lekker best. deze jongen nou ook al is hier. Nou ja, bij de senioren heeft Germ natuurlijk zijn afstand al. Alleen Granier, die kan nog wat erbij springen. Aan de andere kant, ja, Wessel, Harmen, Op de rechterschans, 2 sprongen op de linkerschans en op Jorine, ja. de middelschans. Zo heel gek gamen, maar ja. Wesselschenk, 18 meter en 58 centimeter. De huidige vierde afstand daar bij de juniorencategorie. En ik denk dat het verschil van 12 meter en 8 centimeter nu alleen nog in theorie te verbreken is. Het verschil is alleen nog in theorie te verbreken, zei de commentator. Voorbij te gaan. Les hier, door de uitspraken nooit. Maar het is nou wel echt weer, want dat doen ze alweer Dat ligt er echt op. Nederlandse record springen met haar. Nou, dat is goed Hanneke ken. West het. Mooi eerst ik nog. Hanneke daar nog veranderingen brengen. Germ Terpstra mooi nog. Dus er komt nog wat on. En Wessel Schenk mooi nog bij de mooie. Maar het is eerst Hanneke. Daar gaat ze. Ja, daar komt ze aan. Rug erin, dat is heel goed. Kan ze rug toe? Ja, dat kan ze. Oh. Nee, ik krijg skin op het Moest einde. krijg het laatste slagje, ja. Laatste nam ze. slagje weer mis. Ja, ze nam het nog Terug wel. naar de middelste. Wessel Schenk. Rug toe? Nee, te wetter. Nou, dan komen we vanzelf uit bij de tredderskans. De seniorenskans. Terpstra. Germ Terpstra. Had dus al staan de eerste afstand 21, 39. Ja. Kan die daar zelf voor hinnen? Ja, natuurlijk aan de tweede ronde al 21 meter. Daar komt de onger in. Hij zit er rug in. Mooi, hij hè? kan Ja, rug toe. prachtig. Germ Terpstra naar de top. Nee, hij mist. Dus met het te wetter. Maar komt helaas te water gaan. Plons, daar weer. Oh, dat wie wel mooi sprong. Ik denk dat de Wien hem nou pakt. Fantastisch. Nou ja, Applaus, de verste afstand van de dag, 21 meter 39. de verste afstand van de dag zou het Hij staat tot nu toe aan kop. de commentator, maar Reinier Overbeek. Ik zie hem zitten, dat is ik wel. Uiteindelijk is het natuurlijk vandaag een teamwedstrijd en dus zo. Geef me een Reinier, applaus. De verste afstand van de dag. Ja, dat is Reinier wel mag er nog wel in. Ja, Oh, oh. ja, en wat toch dus, de Sietse Lefferts, ken het in theorie nog? Ik twijfel even om mezelf, maar dat mag je dus ik nooit van. Daar ben ik dus ik al weer achter. Maar ik dacht dat Reinier Overbeek dan mocht. Dus het applaus is iets te rap, iets te betierd. Dan mag ik wel eerlijk zeggen, dan zou Reinier zijn eigen PR springen, matten. Ja, maar dat kennen ze nog. Maar het kan wel. Dus dat is wel zo. Ja, maar Daar ik had zou Klaske je, verslaan gelijk in. de Sietse Lefferts had ik een pair van 2083, die ken het ik. Die zou er ik wel in kennen. In theorie wel, ja. Hanneke Westert, zij komt tot 14 meter en 90 centimeter. En toch nog voor haar een kleine verbetering. Nou, op dit moment is de damescategorie de enige categorie waar het Hollandse kampioen heeft gewonnen. Daar staat een Hollandse dames voor, want de ene is Tennessee. Wellicht kan je rennen daar met een stapje boven doen. Dan gaan we op de been kijken naar Sietse Lefferts. Begint terug naar Sietse Lefferts. Van 19 meter 33. De klassementsleider bij de
junioren. Maar achter hem de coach, Isbrand Galema, de bondscoach. Die het nou heegst persoonlijk is even in. Oh ja, machtig. Naar de schans erop, naar de pols. Daar gaat er. Ziet zo Ja, leffert. mooi, hè? Mooi rugtoer. Ken die kriek? Nee, net krijg net. terug. Nee, dit schrik een beetje vallen. Schande. Krijg net rugtoer. Zeker niet te beter, maar hij heeft een mooi buitenaf geleverd. En Isbrand mag best een Galema kans krijgen, want hij is wel de tartse afstand van is de man die het 53. de laatste keer doorheen de sprong. Jorine Baas. Ja, wauw, wat gebeurt hier nou? Als ik iets keef helaas. Ik zit wel heen. Oh, ze klapt even aan in het zomer, lijkt het, maar het valt mooi. Het is goed net denderend. Nee. Nee, het komen er nog, rechterpaard is een beetje... 2 sprongen on van Reinier Overbeek en van Harmen Bogaat. Maar nou door ik wil te zeggen dat Friesland de winnaar wordt van deze tweekamp 2026. Nou ja, ze zullen net bij de 6 meter erbij springen. De eerste oerwinning zo'n 2022 is er mooi een fight voor het Friese kamp. En wij winnen erbij, hè? Wij winnen erbij. Misschien is dat ook wel de reden dat het juist weer is. Je weet het maar nooit. Reinier Overbeek, heel jip. Giet hij omheen, rugtoer. Dit is nou wel zo'n die dan nou nog even heel vier springt. Dus, Even Dwanken, Reinier Overbeek, rug omheen, doet hij rug. hij perst de wal dus. Maar hij gaat net door de germ heen, hè, want hij laat het baltje in de vierten, dat zag je. Het baltje laat er nog in de vierten. Dus dat is net slagen. De Friesen die verzamelen zich al daar wat rugs in beeld. Ja, we zien al dat er een feestje aan komt bij de Friesen. Rugs in beeld daar, daar zie je het. Ze is al even van... Het Fries feestje. Ze hebben hem. Ze horen zich nog even netjes, want ja, moet natuurlijk even iedereen in zijn waarde litten. Voor het eerst in Fjouwer hier. Dit jet natuurlijk, ik zei, hè, als Friese sport. Eerst nog even Harmen Bogaat. PR van 2026. Kan hij daar hoe heen? Kan hij zelf überhaupt wat leuks deel zetten? Isbrand Galema docht intussen zijn shirt uit en die zal daar een doek nemen. We nemen nog even Harmen Bogaat mooi. Die klimt daar goed terug. Ken die hoe die 20 jaar mooie sprong. Ja. Hij springt terug. Zo, daar gaan ze, hè? Daar Nou. gaan ze alle keer. Te wetter. Ja. Friesland wint deze tweekamp van 2026. Zo. De salto's Op en een stok. bommetjes komen er. Boven op een stok. Friesland wint voor het eerst sinds Elke 2022. De tweekamp 4 jeppen. Elke niet. En daar komt als laatste nog de coach Isbrand Galema. Dit komt echt heel mee. Let erin. Ja, de hand kan op elkaar. Verschil van 11 meter en 52 centimeter. Een verschil van 11 meter en 52 centimeter. Dat is een behoorlijke oerwinning. Ja, machtig, hè? Bij Klaske zei het zo leuk was dat het om de centimeters gaat, maar het wordt uiteindelijk een grutte oerwinning. Ja, dat zou een Hollander inderdaad. Ik dacht Daar van. is Isbrand Galema, de bondscoach, die dus een leukere week had als Ronald Koeman, dat is duidelijk. Zijn team, zijn Friese team. Oh jee, Wint. ik giet Germ nog een keer. Komt Germ Terpstra nog een keer aan. Die springt zelf wel haast het zo'n bij Ja. zonder pols. Die is mooi. Ja. Daar is de uitslag bekend dus. Ja, leuk. Leuk dat het even zo viert De wordt. wille is er wel. Dat wie een van de dingen wat Isbrand graag wil. Ja, hij de teambuilding daar, ik al je slacklines en nou, we moesten gewoon een badje machinaal. Dat is wel mooi om te zien nou. Dat kent de cameraman naar rugs. Want daar komt Isbrand als eerste nou ik het wetter uit. En het hele team volgt hem. Daar gaat er. Leuk. Hij is heel blij wijzen. Logisch. De eerste keer bondscoach. En die Hollanders ben ik al even fit, hè? Ik zie ze Ja, net meer. het is rustig nou ik. Kamp Holland. Ja, ze moet ik nog 2 heel uren waarom. Dus dat is wel logisch. Ja. En Ja, dan sommigen wacht je, staan hier op een camping. Dat is ik nog wel een optie natuurlijk. Ja, beter hier als in de Costa Brava. Dat klopt. Het is mooi waar ik nog wel redelijk. Dus het kan prima. Het feestje is vierd, dat is duidelijk. Nog een keer te wetter. Nee, dat doen ze net.
Ja, misschien wel. Oh, Jere springt. Zielstra, Oh, wat doe je? toe. En langs van hinnen komt Germ Terpstra er nog even. Bokje springen. Machtig. Zo. Dat gaat maar krijg goed. Nou, dit is zeker een mooi schouwspel hier. Laten we wel elke niet heel horen. Dat is wat het mooiste hier. Oh. Dat is wel het meest wichtige. Het wie een mooi twakamp. Prachtig. Het wie net een wedstrijd Het wie van net zijn een heel spectaculair, soort nee. 4 wedstrijden. Of 4 sprongen. Nee, ja, het wie mooi dat we doen, hè? Toch? Zeker. Hey, het wie wel een kalme wedstrijd, vond ik. Maar ik vond eerlijk zijn, de Hollanders winnen echt nergens. Nee, die winnen echt Nou ja, op Susanne Mulder echt nooit. Die springt echt een mega mooie afstand. Als je dit nou. Van Santje 23. Nou, en wie sprong er nog meer uit? Ja, nee, wie ik kalm. inderdaad het bestje bij de namen nemen, maar het wie gewoon net goed genoeg bij Holland. Het wie Nee. net best. Nou komen er een fjouwe dubbele. Nou, dit slaat ik echt is- nergens op. Nou, ik doe hier af net naar de Sjen. Wacht je dat het misgaat. Oh, vreselijk dit. Nou ja. Nee, ze denken dit is de game. Ja, maar zie dit bedoel ik? Ja, zie even een champagnefles even een leeg spuitje. Ja. In het zonnebed, hier in de champagneflessen de loft in. Het feestje wordt nog lang. Ik zou nog even zien dat wij iets van een huldiging mooi krijgen en anders dan horen wij direct maar op verjoerd. Ja, dat is heel ambitie informeel. Goh, ik roep de champagne hier Ik helemaal roep heen. inderdaad champagnelucht. De champagnelucht, het plakmaken voor de hamburgerlucht. Of onze mond natuurlijk. Oh, Wim, dat ik iemand die lange broek. Tuurlijk. Mooi De sfeer zit er goed in. Zich wel mooi in het zandbed. Jullie mogen De daar even sfeer blijven zit staan. er goed in. Ja, als je daar gaan we naar de huldiging hoor. De nog even en die overhandigt jullie de beker. Ze krijgen nog de beker, dat nemen we vanzelfs mooi. De zilveren wikselbeker die te zien handen weer 4 jaar lang van Nederland. Hier in de zaalbed Jonkermei stiet de bekerkleer in de hand van onder andere Jolle Jelle de Vries. De voorzitter van de vereniging in Weensum. Ze komen nou het zaalbed binnen. En ze zullen nou de beker richting Team Friesland Jan. En dat zal nu onder oren de bondscoach wezen, Isbrand Galema, die er nog net bij stiert volgens mij. Dus daar is nog even een watje. Bol intussen een foto. Machtig. En daar komt de beker hinnen. Ja, dit is mooi natuurlijk. Werd elke keer nog in het wetter gooit. Dat jij er ik bij, dat hindert ik niet. Philippus had geen wettervrees, dat is duidelijk. Nee, machtig. En daar komt dan ik de beker om. Die wordt nou oerlange om Wim Terpstra hier van de coaches. En de loft in. Ja. Daarmee had Friesland voor het eerst sinds 2022 de beker weer om. Want ze winnen van Holland. Die strijd die het zo belangrijk is. Die het eigenlijk heel erg wichtig is voor het eergevoel. Het Friese en het Nederlandse eergevoel. En voor even is het weer heerlijk, dat Friese eergevoel. Van harte welkom in de helling. Klaske, ik wil daar 10 getankt zitten voor deze wedstrijd, voor het verslaan van deze wedstrijd. Want dat doe ik alle jaren in vrije tijd. En daar ben ik heel erg blij mee. Want het is voor die wel even iets, was toch even dwanmast met band thuis en neem maar op. En daar ben wij echt heel blij mee dat het dwan was. Dat meen ik serieus. Dus 10 getankt daarvoor. Oh, heel graag die. En we willen hier 10 getankt zitten voor het Sjen. Nou, deze prachtige sport. En we hopen je de komende weken nog mooi te nemen in het Philippen natuurlijk. Want dit is net de laatste grote wedstrijd en ik net de laatste livestream. Nee, er komen er nog meer. Het Koningslepen komt er nog aan. Het FK komt er natuurlijk nog aan. En het NK komt er natuurlijk nog aan. Klaske, Tierentank. We hebben van die genoten vanzelfs. En we hopen je misschien het Jim thuis genoten hebben. En heel bot dank voor het Sjen.